is nog maar één meisjeskampioenschap geweest. Ja, inderdaad, allemaal in Holland gesprongen die nationale records. Of tenminste die kampioenschapsrecords. Ja, en ik herinner me ook nog heel goed de laatste NK hier in Jaarsveld. Dat was natuurlijk de allereerste sprong over de 21 meter. Ja. In de wedstrijd gesprongen 20,99 na hermeting 21,01. Ja, dat is ook iets wat op het netvlies staat. En ja, dat was ook een wanneer beginnen? 8 jaar geleden alweer. Ja, we zijn wat dat betreft wel terug op de plek waar het allemaal begon. 45 jaar geleden was hier het eerste NK. En aan het eind van die middag werden Roelbok gespannen. Aart de Wit en Dikke de Vries de Jong gehuldigd als de eerste Nederlandse kampioenen. Vandaag de 15e keer hier in Jaarsveld het NK. En de sport is nog even levend, misschien nog wel meer levend dan toen. De afstanden zijn een stuk verbeterd door technische vooruitgang. Ook door betere trainingen, gerichtere trainingen. Het is een stuk professioneler geworden. We gaan van start. De lijnen liggen trouwens op 13 en 16 meter bij de die mensen hebben rustig daar. 14 en 17 bij de B-stans en 15 en 18 bij de A-stans. We gaan traditioneel beginnen met 3 springers van de thuisploeg. Bij de meisjes gaan we van start met Cynthia Stichter, vierde met Hollands kampioenschap. En ook gekwalificeerd voor het NK. Wat dat betreft is haar seizoen al helemaal geslaagd. En eergisteren is ze 15 jaar geworden. Op de middelste schans gaan we kijken naar Chris Anker, winnaar van de Vlister Bokaal. Dat is een belangrijke wedstrijd in Holland. Vorig jaar was zijn doel om mee te doen met het Nederlands kampioenschap. Toen lukte het niet, maar nu maakt hij het waar. Cynthia Stichter. Insprong is nog niet juf en het en daardoor komt ze maar net aan de overkant. Het kan alleen maar beter gaan, zou ik zeggen. Chris Anker, een man die het vooral van zijn klimwerk moet hebben. Grote slagen in de pols en meteen een sprong. Nou, als die lijn daar op 14 meter ligt, dat is een indicatielijntje, dat is niet op de centimeter nauwkeurig, maar dan is dit toch al een dikke 15 meter. En bij de senioren gaan we van start met de 49-jarige medewerker bij Antiekzaak Theo van Koten, oudste deelnemer, maar afgelopen winter nog met de grote jongens aan het trainen geweest hoor. Dus wat dat betreft vlak hem niet uit. Hij gaat nog steeds lekker door. Al gaat hij hier dan wat scheef. Maar goed, ja, zeker in die eerste groep senioren is het ook zo dat de deelnemers horen dan niet bij de uitgesproken favorieten. Het zijn meer outsiders en die moeten wat extra risico nemen om toch te proberen een van die 5 plekjes in de finale te veroveren. Cynthia Stichter, 10 meter en 15 centimeter. Chris Anker, een keurige 16 meter en 4 centimeter. Prima begin. En dan Theo van Koten. Hij springt buiten de sector. Als hij meer dan 7 meter scheef gaat, dan telt hij niet. En dan gaan we over naar een drietal Friese deelnemers. Te beginnen bij de meisjes de Famkes, Femke Rispens uit Niehoven. Dit jaar halverwege het seizoen ingestroomd bij de eerste klasse lepperij in Friesland. En ze doet het daar uitermate. Goedemiddag bij het Nederlands kampioenschap 4 Liepen in Jaarsveld. Prachtige locatie onder Lek. En ze treffen hier al jaren de leppers, want de temperatuur is heerlijk. Er staat eigenlijk zo goed als geen wind. Dus alle omstandigheden lijken optimaal voor hele 4 sprongen. Juist gedacht ging dan wel eens even waarom na een aantal jaren te bek. Toen we hier ook een NK hier. Dat was voor Friesland een memorabel NK. Wielst we hier sjoggen naar Femke Rispens, die het heel goed begeert aan haar wedstrijd. De eerste sprong van Femke Rispens. Maar dat memorabele NK hier, daar wordt doen voor het eerst in de historie oer de 21 meter heen leept. Bart Helmholt kwam daar 21 meter en 1 centimeter. Maar ik Aniet Leyenaar was je Nederlands kampioen. Oer de 16 meter 6. En bij de jongens hier we Albert-Jan Venema. Die leeft intussen het meer, die was jongenskampioen. En Nart Bronsma, die komt hier straks in actie bij de topklasses. Die was hier juniorenkampioen. Maar horen we alle grote titels waren uit Holland ophellen op het NK. Nou, of dat dit hier werkbaar is,
Dat is maar zeer de vraag, want de Hollanders binnen dit seizoen bijzonder op dreef. Met als exponent natuurlijk Jacco de Groot. Die voor het eerst de magische grens van 22 meter passeerd is. 22 meter 21. En die is hier vanzelfs van doel om de Nederlandse titel in Holland te houden. In de provincie Utrecht. Dit seizoen goed bezig. Een van zijn doelstellingen is om de 17,5 meter te halen. Dat heeft hij nog net niet gehaald. Maar we hebben nog deze wedstrijd. Dus wie weet is dat een mooie gelegenheid. Bij de jongens zullen we hier Corné de Recht. Die komt in de buurt van het balsje. En dat balsje leidt op 16 meter en 4 centimeter. Wilst bij de Famkes Veronique van Midden haar eerste sprong noteert. En daar gaat onder leiding op nota Femke Rispers met 13 meter 52. Zaken springen. En die komt tot een afstand van 15 meter en 86 centimeter. Volgende deelnemer bij de senioren is een bekende naam in polsstokrechter in Nederland. Ja, alleen nog de allerbeste leppers mij verschijnen op een NK. In totaal 48 stuks. Verdeeld over 5 categorieën. 24 Hollanders en 24 Friezen. En als je de seizoensprestaties erbij pakken en de PR's van dit seizoen, dan spreken die haast alle keer in het voordeel van de Hollanders. Naar een Nederlands seniorenrecord, naar jongensrecord. Reinier Overbeek leepte naar 9 meter 81 dit hier op het Heidenskip. Ja, bij de Famkes had Friesland waarschijnlijk wat meer in de malken te brokkelen. En bij de dames is het gewoon spannend. Daar kan het lekker goed Dempje van Rooyen worden als Marit van der Wal, maar vlak nooit Klaskenauta uit. En Wendy Helmers. Rutger Haanstra, zoon van, zou ik bijna zeggen. Martine van den Berg, ooit Hollandse. Ja, bij de jongensgroep gaat Rutger Haanstra op de middelste batten in het wetter. Wilco van Amerongen. Ik zei jongen die dat hier over de 20 meter kwam, maar ik die bid de eerste keer net in het zandwetter komen. En dat kan dus ook te maken hebben met de ongesteldheid of gewoon doordat de springers niet recht de stok ingingen. En dan bij de meisjes. Er komt hier stadig gewoon een licht briesjebeurs in de regen opzetten. Het is met de hoopje dat dat briesje ook in Friesland komt. Dan kan er in elk geval zield worden. Het is nog net volle. Maar het is aardig meer als een oerlin. Dat Fries kampioenschap met een prachtig nieuw zo'n record op het kampioenschap gesprongen van 15 meter. Deze jonge dame uit Friesland. Ja, op de eerste batta zien we Fardo van Akker. Dit hier een geweldig PR-sprong. En hoe begint Fardo aan de wedstrijd? Ja, die springt voortdaliks op de hechte van het balsje. En dan hebben we toch weer een dikke tredje een hele meter. En dat is een prima begin. Ja, daar staat de polstok op de middelste stand alweer klaar voor Jelle Timmerman, 15-jarige VWO-student. Op de middelste batten. Bij de jongens staat klaar Jelle Timmerman namens de Polstokbond Holland. Dat was ook zijn doel. Hij wie al oer de 8 meter dit hier. En dat is voor de jongens een allemachtig vierde sprong. Maar kende dat Joert ook. Jarig Ranier en Wietse. Maar Jelle is nou wel de outsider die met een uitschieter. Nou ja, als je 18 meter kunt springen, dan spring je de prognose op je kop. En ik denk dat hij ook gaat voor een uitschieter. Jelle Timmerman gaat nou te vlug oer. Nee, zal je net tevreden mee wezen. Is in elk geval droeg, dat scheelt ook bij. Maar hij kent dus volle verder jongens zien PR van 18 meter 43. Uitkomend voor de afdeling 5. De man die dit jaar zijn zo'n record is aangeschreven tot 1887. Bij de seniorengroep Bas Tolboom
namens afdeling Griepsjerk. Dat is niet de grootste van het spel. Ik een IPR dit hier 18 meter 80. En als lid van de vrijwillige brandweer. En hoe vier kan hij Joert komen? Bas Tolboom. Net onaardig hoor, rol wat uit koers. Ja, komt bij de hakken eigenlijk op die line, die leidt op 15 meter. Ik zal correct wat minder wezen. Nee. Hij weet dat hij in zijn oren bij de pogingen een beetje onder de richting werkje maakt en ook onder de snelheid. En we zagen Bas Tolboom dus inderdaad ver uit koers gaan. Bij de meisjes gaan we kijken naar Iris Mulder. 5 keer haar. Op de Famkesbatten staat klaar Iris Mulder. Ik die alles een keer oer de 14 meter west. In de geschiedenis. Oeh, die had hier een hele verkeerde insprong. Stie je haast stil. Ja, dan lees je voor dadelijk in het wetter. Nee, interessanter wordt de middelste schons, want daar zit een van de Frieske troeven bij de jongens. Jarig Wienstra, de regerend Friesk kampioen. Namens de afdeling Wiensum. Daar op zijn thuisgang wist hij dit jaar toch Had een PR van 18 meter 69. de nodige competitiewedstrijden in Friesland. Wist zijn persoonlijke beste prestatie aan te scherpen tot 18 meter 69. En hij, tegemoet met Witsenauto, ben de twee Frieske toppers. Oeh, kan hij voor dadelijk hier al een afstand zetten. Hij uitsprong en roem oer die line heen. Die line die leidt op centimeter. En dat is dus een heel goed begin voor Jarig Wienstra uit Tjom. Voor Bas Tolboom 14 meter 99. Bij de senioren kijken we naar Wouter van Midden. De 21-jarige springer uit Vlis. U herinnert zich misschien nog wel het NK in 2 jaar Amerika. Hij kwam in een bootje voorbij varen en ik zei het al, hou hem in de gaten die man. Vorig jaar is het al in het kampioenschap te springen. Maar dit jaar is de vreugde groot en terecht. Dat de overgebouwde organisatie werd georganiseerd. Maar het is een debuut op het Nederlandse kampioenschap. Wouter van Midden? Wat toch Wouter van Midden hier, hè? Sjerrezoon! Dit is de eerste topsprong direct al, hè? Fantastische sprong van Wouter van Midden. Hij had een PR van 19 meter 73. Maar sjoggens hoe hij nou door die 8 meter line heen is. Helzen die stop. En ook een sprongedreiger en neemt gelijk de positie overdraag bij de dames, bij de meisjes. Bente Vlas. En een fantastisch nieuw persoonlijk record voor Wouter van Midden. 20 meter 39. 20 meter 39 voor Wouter van Midden. Dat is mij afstaan de eerste sprong ontnota. Bij de jongens, de nieuwe leider, 17 meter 38. Ja, die 20 meter 39 is maar 2 centimeter onder de winnaar. Ja, en op de middelste schons zullen we dan de Nederlandse recordhouder bij de jongens, Reinier Overbeek. Die 19 meter 81 van het Heidenskip pronkend achter zijn namen. En hij zal je vanzelfs graag zijn favoriete rol wie meidje willen. Reinier Overbeek, de man op de middelste schans. Ja, die begint echt lekker. Ja, met Sjen heel makkelijk naar boven daar. En 4 uur die centimeter heen. Dus dit is echt een roeme 8 meter notering. Hij laat even zien wat hier de grote favoriet is. Want er is eigenlijk maar één, Reinier Overbeek. En in zijn kielzog volg je Jarig Wienstra en ik Witsenauta qua PR op eerbiedige afstand. Want die leidt haast een meter minder 4. Voor Hannes Scherjong. Ja, een man die altijd dreiging in zijn sprong heeft. 2054, dat is een record. Ja, en wat kan Hannes Scherjong? Ik die verbeteren ze dus in bij hier. Ja, dat doe je toch niet op een 20 meter 54 zit er nou achter zijn namen. Vlas nog een keurige wielrijder positie aan. Ja, als er wat wil, dan moet er de Joert wel in de buurt komen. Maar nu kijken we dus naar de sprong van Hannes Scherjong op de grote schans. De klompenmaker uit Noordburger.
Hannes Carion. Voor zijn eerste NK-sprong. Leeg in de stok. Oeh, nee, hij mag te volle corrigeren. Nee, dan weet er het al. Geen energie meer verknoeien. Droegbluwen en opladen voor de volgende sprong. Wielstranier Overbeek van Iskrekts. 8 meter 91 noteerde. Dat zij redelijk goed, nou ze mag wel goed, begint aan deze wedstrijd. Deden in de tweede week op de Hollands kampioenschap, dat zit er helemaal niks. Tweede op de NFL, dat is nog geen schande. Maar die ook misschien wel eens het goud van de overwinning zou willen proeven. En ja, maar goed, dan moet je eerst maar zorgen dat je in de finale komt. Daar is dit een aardige eerste poging voor. Bij de meisjes gaan we kijken naar Sigrid Bokma, de klassementslijster dit seizoen. En dan ben ze staan gewoon de eindkam van de groep die de eerste ronde uiteindelijk zet. Alle leppers maken daarin 3 keer springen. De Hollanders zijn uiteindelijk zet. Dat betekent dat de Friezen in deze ronde het blok afsluiten. Sigrid Bokma bij de Famkes, Wietse Nauta bij de jongens. En straks, nadat Thomas van Midden eerst nog leert had bij de senioren, zal Age Hulder die eerste groep senioren afsluiten. We beginnen eerst naar Wietse Nauta. Ex-aan Friesk kanon. Die baalt vanzelfs dat hij die Frieske titel net pakte. En die zal hier echt van balen, want hij houdt het derde punt net. En Wietse Nauta begint met een wiertsprong. Ja, die afstand van Overbeek is 1 centimeter minder dan de beste Friese seizoenprestatie bij de jongens. Van wie staat dat die net zag. Thomas van Midden, broer van Wouter, heeft zijn broer deed in staat zich ook te concentreren voor zijn sprong op de seniorenstaat. Een 23-jarige Electric Laconiek, alles of niets. En dat is het misschien voor deze wedstrijd ook wel. Thomas van Midden bij de senioren. Om in de finale te halen. De laatste Hollander van het eerste blok. 4 Friesen, 4 Hollanders. En dat geldt ook voor het tweede blok. En Thomas van Midden begint echt heel aardig, hè? Die begint echt roem over de 8 meter, echt richting 9 meter. En neemt dus voor eerst tweede plak in bij de senioren. Wilst Sigrid Bokma, de kopvrouw van de Famkes, begint met een wierd pak. Dat zal ze min uit zin wezen. Ja, een hele spannende wedstrijd gelijk bij de meisjes. Voor Hannes Carion noteren we een BS'je, oftewel bijzonder spijtig, buiten de sector. Ja, bij de Famkes is op dit stuit Demi Groothedde de leidster. Die leert er correct voor Sigrid Bokma, 13 meter 82. En Bente Vlas, die daar weer voor leerpte, die kwam uit op 13 meter 77. Die stiert voor eerst op het tweede plak. Thomas van Midden komt tot een prima 18 meter 92. Dat zal nog niet de finale aardig zijn. Ja, en alleen nog Age Hulder Stapje naar komt nog in deze ronde van zijn eerste sprong in aanmerking. Daarna zullen we op alle batten uiteindelijk zetten met de tweede sprong. Ja, het is een man die natuurlijk op kampioenschappen soms bijzonder goed presteert. Hij was al 2 keer Fries kampioen, 2 keer Nederlands kampioen en 2 keer NFF kampioen. Dat deed hij bij de jongens en de junioren. Ja, een persoonlijk record van 20 meter 41. Dat is natuurlijk al wel wat gedateerd, maar Age Hulder, ja, dat mooie persoonlijke record achter zien nou. 2041 is nog altijd het Friesk juniorenrecord. een voormalig Nederlands recordhouder geweest bij de jongens. Maar hij is al een paar jaar in senior en hij had het eigenlijk nooit weer verbeteren. Dit zou een mooi moment wezen om daar eens een onval op te doen. Aangulden dus al aandacht voor hen, omdat de wedstrijd op andere stansen even stil ligt, omdat ze allemaal gelijk weer beginnen met hun tweede wedstrijdsprong. Age Hulder, kan hij direct een afstanddeel zetten? Nee. Wil ze nog melden kennen dat
Thomas van Midden 18,92 meter hier in de vorige sprong. Daarmee prima op het tweede plak staat. Mat Agehulde dus genoegen nemen met een wiertsprong. Als je met zulke weersvoorspellingen toe kunt leven naar zo'n Nederlands kampioenschap, want in de loop van de week werd eigenlijk steeds duidelijker dat het prachtig weer zouden gaan treffen en de weersvoorspellingen die kloppen ook, want dit is prima weer. Een beetje van links denk ik voor de springers, maar ook schuin in de rug. Ik denk niet dat het een hele hinderlijke factor is. Hollanders hebben het thuisvoordeel, is dan wel gezegd. Nou ja, geeft soms ook extra druk. Ik kan me nog wel springers herinneren die juist bij uitwedstrijden vaak goed voor de dag kwamen. Maar goed, Cynthia Stichter is wel een thuisspringster, is lid van de afdeling. In Jaarsveld heeft de Pols alweer gezegd. 15 jaar jong. Wil graag juf worden. Heeft als hobby verder ook turnen. En leuk voor haar dat ze een keer mee mag doen voor het eerst met het Nederlands kampioenschap. Chris Anker. Kan die hem verbeteren? Jazeker. Springt bovenop die line van Santje Meter. Mat een eindje ook nog. Maar een dikke 16 hele meter zit er zeker wel in. Vooral in de wedstrijd weet hij enorm uit te halen. Dus toch wel thuis voor Cynthia Stichter. Die gaat wat te vlug hoor. Kan geen onvoldwaan op het gele baltje. En spart het dus voor haar te redden en mogelijk laatste sprong. En wat kunnen we verwachten van de veteraan in dit vermidden, Theo van Koten. Roem oer de 44 en altijd nog actief op het hoogste niveau. Theo van Koten, nee, wel makkelijk oer, alleen een eind uit koers. Dit is geen afstand waar de concurrentie bang van wordt. Gaan we op de middelste stand verder met de waarnemer van Adeluk, Thijs-Jan Bootsma. Lid van dezelfde afdeling over de... Dus we in de jongensgroep nog even melden kunnen dat Chris Anker de eerste op de list ter een afstand kwam van 16,78 meter. En daarmee doet hij hele goede zaken, want daarmee is hij de nummer 2. Dacht ik, nee, Reinier Overbeek. Voorlopig. De afstand van Jarig Wienstra staat er nou net bij. Abeluk stedenhouder die doekt erin en kan dus geen afstand noteren. Er is dus uit Biehoven bij de meisjes. Ja, ik denk dat u zich nog herinnert. De tweekamp dit jaar in Buitenpost. Volgens mij was zij degene die meteen het spel op de wagen zette met een prachtig nieuw record. Ze deed nog een dunnetjes over bij Chemisch Letten en Durven. Waar ze maar liefst 15 meter en 2 centimeter haalden. Maar zij sprong ook een persoonlijk record op de tweekant. En doet natuurlijk uitermate goed om daarmee de Friese belangen te behartigen. En zette daarmee het spel op de wagen in bij de post. En hier ook bij de Famkes. Femke Rispens. Gaat weer mooi hoor hè. Oeh, die gaat een heel lijn verder hoe dat baltje heen. Wat is dat Famke toch in vorm. En wat komt er dan straks op het scorebord? Zij kwam dit hier al een keer oer die 15 meter. Dat was al een dik persoonlijk record. 0-2, dat zal het nog niet zijn. Daar is ze nog net op komen, misschien in deze sprong. Maar dat de vorm goed is, dat laat ze wel zien. Jelte Hitsert, die doekt in het water. En dat al voor de tweede keer. Dus die had nog maar één kans om zich te plaatsen voor de finale. In die finale is bij de senioren plak voor de 5 besten. In alle orencategorieën gaan er 3 man naar de finale. 3 famkes, 3 vrouwen, 3 jongens en 3 junioren. Ja, bij de jongens, Jarig Wienstra neemden we strakjes al.
Die kwam tot centimeter 38 en dat is voorlopig het tweede plak in de jongensgroep. En dan Corné de Recht weet dat hij ver moet springen. Want die afstand van 16,78 van Chris Anker, dat is op dit moment de te kloppen afstand van de plek in de finale. En er zijn er heel veel. Corné de Recht, die doekt in het wetter. Waarom het ook al is, dat is net even kunst natuurlijk. En bij de Famkes staat nou Veronique van Middenkleer op een schons. 54, eens kijken of dat ze ook door kan. Dat lukt haar op het Hollands kampioenschap wel. Moet ze even de tijd krijgen, ook wel, maar heel verstandig. Heel verstandig Veronique. Nee, Veronique van Midden die doekt erin. Dan kun je maar beter geen risico nemen. 13, 26. Dan bij de senioren. Oud-Nederlands kampioen bij de senioren in 2012. Wilco van Amerongen. 12,54 dus. Hier Veronique van Midden als eerste. Is Waar weer erin? ja, goed bezig dit seizoen. En kan misschien bij dit soort wedstrijden ook net even wat extra's. Heeft destijds ook een indruk gemaakt door de kampioen bij de junioren. Over een paar jaar geleden de NFM won. Heel mooi filmpje op YouTube. Maar dit is live. Vanmiddag hier in Jaarsveld met een prima 17 meter sprong. Ja. Wilco van Amerongen die komt in de buurt van de 8 meterlijnen. Maar weet ik direct al van nou, dat zal net genau wijzen wordt. Gecoacht door zijn vader, Hendrik Hotsen. En ik had al eerder gememoreerd. Dit is een 4-zoon hoor. Martine van den Berg sprong ooit bij de Hollandse competitie. En heeft daar haar leren kennen. Oeh, wat gebeurt er met Rutger Haanstra? Nou, het liep het driegend, maar hij gaat wel een eind uit de richting. Wil ze nog even melden kennen dat Femke Rispens niet krijgt bij de Famke staat 14 meter 79 kwam. En daarmee mijn stip op insteert. Ja, en die Rutger die springt volgend jaar ook gewoon nog bij de jongens. Het jaar daarna ook, want die is vandaag 14 geworden, Hans. Wist jij dat? Vardo van Akker. Ken die er nog een meter gebied? Nee, die gaat uit koers. Dus die blijft stingen. Op wat ze strakjes hier, namelijk trekje 27. Zo blij met de commentator naast me, weet je wat die, dat is een wandelende database, want ik hoor ook dat Sigrid Kopma vandaag haar verjaardag viert. Die gaat door volgend jaar naar de meisjes, maar ook voor haar gaan natuurlijk nog een keer hier in de buurt. Terug naar de afstanden. Rutger Haanstra, 14 meter 98. En Vardo en Akker, 12 meter 16 meter. Wordt gevolgd door Ines Mulder op de Koesenzout. We kijken naar te concentreren is waarschijnlijk de eerste die gaat springen. Nou, laat ik jou daar commentaar op doen, Hans. Ja. Bas Tolboom. Wat kan die del zetten? Nou, die 14,99 voor zijn eerste sprong. Dat weer natuurlijk een warming-up sprongje. En dit ziet er wat beter uit. Kan die trots zetten? Ja, hij komt correct over de 8 meterlijnen. En maakt er dus een paar meter winst. Dat is wat Jan Timmerman eigenlijk ook zou willen. Maar ook hij maakt een misstreekje. Maakt wel een betere sprong. Komt over de 15 meter. Maar dit is nog niet de 17 of 18 die hij in zijn hoofd heeft. 16,78. Chris Anker. Dat is nog steeds de kloppen afstand. Het is de drempel voor de finale. 3 jongens gaan er over naar de finale. En Jelle Timmerman die zit daar nog niet bij. Bij de meisjes gaan we kijken naar Iris Mulder. Heeft zich fantastisch ontwikkeld. 14-jarige VWO-scholieren. Dit is volgend jaar ook nog bij de meisjes. Heel veel Hollandse meisjes springen nog een jaartje over. En maar niet naar de damesgroep.
wedstrijdbrenner, 3 keer naampersoonlijk record, wist te verbeteren. Zet de post ook te fit, maar is wel een betreffelijk klimmer. Trouwens, een voorraad van vrouwen, want er is heel veel. Het ziet er al wel wat beter uitziet, maar begon toch vrij laat met klimmen. Woensdagavond sprong ze hier ook en toen was ze gretig. Nou, dan bij de senioren. Kijk je naar de man die vriend en vijand verbaasde. Ja, we gaan even een tussenstand oppakken bij de Famkesgroep. Dan zien we daar dat Femke Rispers dus hele goede zaken die je niet krijgt met die 14 meter 79. 3 meter 82, dat is de afstand voor Demi Grootherde die daar nog in actie komt voor haar tweede sprong. En voor eerst op het derde plak Bente Vlas die nu klaar staat op de schons met 3 meter 77. Nog geen Sigrid Bokma, dat toch wel de favoriete als enige een PR over de 16 meter. Kijk nou, jeetje Joert. Wils we eerst zeggen dat Wouter van Midden denkt van nou ik had 20 meter 39 achter mijn namen. Deze sprong ging net goed. Gauw vergeten, krachten sparen. Voorlopig zit hij in een zetel en maakt het hij kans op de beste 5. Eliane Timmerman, 15 meter 43. Op de middelste strand staat de constant inmiddels klaar voor de man die zo keurig opent met Ja, en bij de jongens voorlopig op het tweede plak, centimeter 38-jarig Wienstra. Die zal echt beziekje willen een onval te doen op Reinier Overbeek. Dan had er een PR nodig. Nee, hij helpt het derde punt net. Hij mat natuurlijk echt wat weg hier. Maar voorlopig blijft hij wel de nummer 12 van de jongens. Dan kun je natuurlijk ook wat lager. Ja, bij de Famkes. Wat ken Bente Vlas? Nee, die ken ik net haar verbeteren. Hè? Die had echt de stok te scherp staan. En zit dus in een wachtkamer, want voorlopig blijft ze op het derde plakje staan. In de wetenschap dat Sigrid Bokma echt nog 2 keer springen mee. Waar op dit moment deze Bente Vlas op 3 staat, 13 meter 77. Dat is dus de afstand die Demi Grootherde al gehaald heeft en zal gaan proberen te verbeteren. En waar Sigrid Bokma zich op zal richten, want zij zal als titelverdedigster toch ook graag van de partij zijn in de finale. Bij de jongens op de middelste schans dus zien we het leiderstrio van Reinier Overbeek. Toch wel de favoriet. En Hannes Gerion zal op de A-schans de eerstvolgende springer zijn die hopelijk niet over het water heen gaat. Een man die leeft voor 4 jeppen. Ik zou zeggen, straks ook leeft. Ja, en hoe komt het met Hannes Gerion? Ik weet het vaak. Piekt hij op de grote wedstrijden. De NWM heel netjes een tweede plak waar hij zijn persoonlijk record liepte van 20 meter 54. Daar moest hij alleen nog Jacco de Groot voor gaan letten. Kan hij hier bij de beste 5 komen? Oeh. Hij komt correct over de 18 meter. Maar hij weet zelf al, dit is net genoeg. Wil ik in die top 4 eindigen. Wel een verbetering, want de eerste sprong weer boeten de sector. En nu wordt erop metten. Ja, 18 meter zien. Heel goed. Tussen de bedrijven door even een mededeling. Hebt u al een loodje gekocht waarmee u een ballonvaart kunt winnen? Zo nee, dan kan dat nog voor 1 euro per stuk. Reinier Overbeek, kan die wegvlammen? Kan die wegpieken? Ja, zeker kan hij dat. Maar te zien, want dit is 9 meter. Bij de jongens. Voor de verste afstand ooit gesprongen door een jongensspringer op het Nederlands kampioenschap was de 1896 van Bobby Zwaagman. Ja, dit is zeer waarschijnlijk echt een nieuw jongensrecord voor een NK. 1896 wie het andere record, dat wie destijds lept toch Bobby Zwaagman van Driels. Die dit hier Frisk juniorenkampioen was. Maar dit is verder. Ook een stukje verder, ja. Maakt vorderingen en haar plekje in de finale wordt weer een klein
weet je zeker dat je beter denk ik die 13 meter 82. En daar zal Een fenomeen, die Reinier Overbeek. 17 van Reinier Overbeek. Zover heeft op een NK nog nooit een jongen gesprongen. Hannes Scherion, 18 meter 15. En hij wordt gevolgd. 90 meter Santje. In die de vierste sprong ooit van een jongen op een NK. Komt op naam van Wauwhorzers Reinier Overbeek. Voor op broer Wouter en die 2045 heeft hij hier ook op deze accommodatie gesprongen. Vorig jaar bij de Koppelcup, de Stelgeruur Centrale Koppelcup. Een wedstrijd die redelijk relaxed is, maar misschien moet hij daar juist vaak wel goede zaken. Dit gaat te snel voor... Thomas van Midden gaat ek te vlug hoor. Maar ja, die had ik al 18 meter 92 achter zijn namen staan. Dat is aardig 4. Maar dat zijn dus jonkjes die 40 springen. Hè? Friese Rota, de klassementsleider bij de Friese jongens. Ja, hij wist zich voorbij getroefd op het Fries kampioenschap door zijn grote vriend. Ja, Wienstra. Ja, hij zal natuurlijk super gezellig. Wils bij de Famkes, Demi Groothede haarzelf ek verbeteren. En nou 14 meter 15 achter haar namen staan had. Dus ze verstevigt haar tweede plak. En dan gaat hij fietsen. Witsenauta. Moet allemaal nog wat snel. Oeh. Voldoende tijd beklimmen. Ja, Maar richting die wrotom naar die linie van Santje Meter komt er wel in de buurt. Maar 16 meter 28 is de limiet van Chris Anker. En ik vrees dat dit net verder is. Thomas van Midden, 17 meter en 16 meter wordt gevolgd door Maarten Hulpen. bij de meisjes, Sigrid Bokma. In de eerste poging iets te maken. De sokker scherp. Sigrid Bokma, die moet nog een afstand del zetten. En dat doet ze wel net. Ze blijft gestopt. En dan had ze nog maar 1 kans om die finale te halen. Ja, Poeh. zal dus En dan ben je Joodjeetje. coach. En dan ben je de favoriet. En tot nota levert dat 2 keer en weer het pak op. Allerlaatste voorrondes. Dus de spanning groeit voor Sigrid Bokma. Stelling, dat zou ik natuurlijk wel willen als Friese klassementsleider. Sigrid Bokma. Ja, tussenstand bij de meisjes na 2 voorrondes. Op 1 Victor is fiets 14,79. Op 2, ze heeft haar positie versterkt. De grootheden 14,15. En de derde is dan toch wel echt vast met 13,97. Voor Witsenauta 16 meter 65. En dat levert volgens de top 3 op in de jongensgroep na 2 rondes. Reinier Overbeek op kop 19,17. Nog 1 sprong in de tweede ronde van het eerste blok bij de senioren. Agehulder. Aangelopen. Ook hij in zijn eerste poging te laten. Had nog net een afstand achter zijn namen staan. Sprong de eerste ronde wierd. Weg en ging uit koers. Moest daardoor vroegtijdig. Maar ja, de lichtgewicht uit Burgum, die kan bij tijden vliegen. Als er maar even de tijd krijgt, dan klimt er een stak uit en dan kan er ik samen over die 20 meter heen komen. Wils de wien hier behoorlijk onhelpt. Agehulder, de man die een eigen hotelierbedrijf heeft. En die komt hier strak van de zijkant. Exact hetzelfde als destijds met het Nederlands record doet de tijd van Bart Helmold. Hudde Siedwien. En wat kan Agehulder nou? Nee. Hij had hem nou waarschijnlijk dubbeld op een winzet. En dit is zijn tweede wiertsprong. Sigrid Bokma zei, dat is dus ook voor Agehulder de zaak op scherp zetten. Maar goed, dan laat je wel afhangen van je derde voorrondsprong. Correct, net, zeggen ze dan in Friesland. Hè? Ja. Goed, heb je al een loodje gekocht om een bronvaart te winnen? Mag één persoon naar keuze meenemen. De loodjes kosten maar €1. Ik heb nog melden dat bij de jongens Witsenauta op 16 meter 65 uitkwam. En dat betekent dat hij voorlopig op het 4e plak staat. Dat is net genoeg dus om de finale te halen. Maar ook Witsenauta had nog een sprong te goeden. Lekker drankje. En ondertussen gaan we kijken naar de derde. En voor wat betreft de finale ook beslissende ronde. Bij de meisjes Sylvia Stichters. De jongens Chris Anker. En door Theo van Rutte. Chris heeft ook iets enig uitzicht op de finale. We beginnen aan de derde ronde van het
eerste blok. De famkes, de jongens en de seniorengroep 1. Maar op de middelste batte Chris Anker nou nog op het tweede plak bij de jongens. En die verbetert hem net. Blijft staan dus op die 16,78 meter. En moet nou hopen dat hij net voorbij liept wordt. Cynthia Stichter op de vierde schans. Bij de famkes. Voorlopig op plak nummer 100 van de 8. Met 11,33 meter. Alleen nog Sigrid Bokma zit nog achter haar. Omdat hij er natuurlijk 2 keer insprong. Ja, en dan hebben we op de eerste score alweer onze veteraan, Theo van Koten. En wat kan die? Nou, die kan Joert in ieder geval net verrassen. Had wel heel makkelijk te hechten, maar hij gaat te wetter. En voor hem is dit einde kampioenschap. Zo kijk ik Theo bijzonder dankbaar aan. Graag gedaan, zal Theo zeggen. En dus houdt de routine op een afstand. Cynthia Stichter. Chris Anker, 13,29 meter. En dan is de weg. Die moet een dik PR springen om in de finale te komen. Nee, dat zit er net in. Vol weer droeg hoor. Mooie ondervinding. Maar zij is nog jong voor zelfs. Het is voorlopig nog te min om zich te meten met de top van Nederland. De categorie famkes, jongens en Ja, wat kan Abel Luc Stedenhouder op de middelste batten bij de jongens? Ek die had nog net zien laten wat hij kan. Hij gaat in elk geval verder, maar het is net genoeg. Santje 16,28 mag ik zeggen. Dat is een mooi eind verder. Dus Jelte Hitstert is echt klaar in Jaarsveld. Maar vooral zijn we natuurlijk benieuwd naar de afstand, de sprong van Femke Rispens. Voor Cynthia noteren we 11,40 meter. Inderdaad, haar verste afstand van de dag. Dat hebben we nog wel heel goed gezien. Na 11,33 uur, 11,40. En bij de jongens, dat gaat overigens niet voor de seniorengroep. Dan die moeten natuurlijk de rondes afwachten van de tweede groep senioren. Nu bij de senioren staat klaar Jelte Hitstert. Ja, de bult is lekker vult. De omstandigheden zijn natuurlijk fantastisch. Het is prachtig mooi. Lekker zwaar, maar ook voor het publiek is het heel noffelijk. Lekker uitwaaien daarachter op de lek. Achter Jelte Hitstert. Wilt hij zelf beschik je mij gooit het aan naar de finale. Jelte in zijn allerlaatste sprong in deze voorronde. Jelte Hitstert, nee, komt roem voor de 18 meter lijnen al in het zonnebed. Dus ik voor Jelte Hitstert betekent het na 2 wiersprong dat hij eigenlijk nog wel weet van min NK zit erop. Oeh, op de achtergrond Femke Rispens die weigerd wordt, ja waarom ik net. Ze gaat onder leiding. Ken natuurlijk een betere afstand broeken voor die finale feest. Maar de stok die krijgt scherp. Maar voorlopig staat ze gewoon brutaal op het eerste plak bij de famkes. In de aanval op die hoge 16 meter. Maar de insprong wil niet meezitten. En dan is dat Corné de Recht. Blijft staan op 15,86 meter. En weet ik dat hij net bij de finalisten zit bij de jongens. Jelte Hitstert 17 meter en 9 centimeter. Ja, dat zal dus niet voldoende zijn voor de finale. Daar gaan we maar vanuit. Jelte Hitstert. De onderwijzer uit Bolsward, die kan dus onder de douche. En voor de rest vanaf de bult genieten van
wat zijn collega Pieriers en Bossenvesten is hier laten zien. Ik ga er bij de senioren eigenlijk vanuit dat als je minder dan 19 meter springt, dan is dat onvoldoende. En aan de andere kant zo 20 meter 39. En Wouter Minder, die vindt dan wel de kansrijk voor de finale. Dus nou, we moeten gewoon afwachten. En dat is ook wat de senioren aan het eerste blok sowieso moeten. Die moeten het afwachten. Want wat komt er aan het tweede blok waar de echte favorieten zitten. Minder is 13 meter en 17 meter wordt gevonden. Vanmiddag. Klaar om haar laatste sprong de voorronde te maken. Klein Bomberzout zijn. Veronique van Midden zocht dat haar treddensprong niks oplevert. En dat betekent dat zij op het zesde plak in de tussenstand staan blijft en dus ook uitschakelen is. Wilco van Amerongen. Die toch een groot talent aan het leren leen. Had een zwiere knibbelblessure gehad. Is onder het revalideringslijn. Is starig gewoon op het rondbouwen. En pakt hier toch een dikke 9 meter. Nou ja, dan ben je in elk geval net helemaal kanslees. Hij verbetert hem aardig. Nog een beetje verder gehad voor de Nooi. Rutger Haanstra, kent die nog wat beschutten hier in deze jongensfinale? Nou, die zit er hartstikke mooi in, hè? Ja, shirt is on. Dik oer de Santje meter. En dat zo beschutten. Een dik nieuw persoonlijk record. Jongen. Dit is een topprestatie van Rutger Haanstra. Zijn eerste hier bij de grote jongens. En dan je presenteren op een NK. Ik denk zelfs dat hij verder is als Jarig Wienstra. Ja, dan geef ik Vardo van Akker het advies om er toch zeker nog een beetje te blijven springen. Dus op richting die 14 meter voor Vardo van Akker. En wat komt er achter de naam van Rutger Haanstra? Handen op elkaar, 17 meter 70. En nu kijken we naar Centimeter 70 van Rutger Haanstra. Vardo van Akker. Een dik nieuw persoonlijk record. Dat betekent dat we hier afscheid nemen van de Fries kampioenen Vardo van Akker. Maar ze mag nog een heel seizoen bij de meisjes uitkomen. En wij zien haar weer volgend jaar terug. Ja, wils Vardo van Akker toch de regerend Frieske kampioen. Hier constateren mat dat zij net bij de beste trein eindigt hier op dit NK in Jaarsveld. En dat is toch wel een domperke. En dan het trippelweekend in Marspel, die gaat uit koers. Die zat met zijn zoon Bas Tolbo. in Londen. En Vardo zegt, ja, Hij weet dat met deze sprong ek zien NK erop zit. 4 uur koers en dat was natuurlijk zo. en hij is klaar. Bas Tolboom uit de koers. Op de middelste stand vraagt Jelle Timmerman onze aandacht. We moeten even wachten omdat die afstand van Bas opgemeten gaat worden. Hij weet inmiddels dat 17 meter 38 van... Ja, bij de jongens dus nou een nieuwe kopgroep. Reinier Overbeek natuurlijk dik eerste met die 9 meter Santje. Op tweede plak nou Rutger Haanstra, de debutant met Santje meter 70. En een derde plak nou voor Jarig Wienstra, Santje 38. Dat is direct de drompelafstand dadelijk, bijvoorbeeld voor Witsenauta. meter geregeld. Alleen 17 meter 38 is een uitdagende afstand. Kan hij zijn beste beentje voorzetten. De allround sporter. Die bezig is met wielrennen, hardlopen, triathlon en alles wat maar op duurvermogen wijst. Maar ondertussen ook een explosieve sport als volksfest. Jelle Timmerman, ken die nog een onval doen dan op die sprong? Nou, zeker. Want ik een dikke centimeter. En dan gaat het om die Santje 38 van Jarig Wienstra, of net. En daar komt hij wel heel dicht bij in de beurt. Jongen, dat is een spannende groep. Naar de zeeschans, waar Iris Mulder haar laatste kans
toch een ticket voor die finale te krijgen. 13,77 meter is daar de te kloppen afstand. En dan ook nog de wetenschap dat Sigrid Bokma bijvoorbeeld in Petervlas ook nog te springen. Hier is Mulder. Gaat echt te vlot door. Over de Hollandse kampioen zullen we niet terugzien in de finale. En dat is dan echt weer verrassend, want zij waren wel Hollands kampioen hè, bij de Famkes. Dus krijgt als Vardo van Akker de titelverdedigers. Lees het eruit. Oh, en dan komt het bericht binnen dat Jelle Timmerman op centimeter 39 komt. 1 centimeter verder als Jarig Wienstra. Maar die staat klaar en die mij nou. Maar die weet dus weer rond thuis. Hij is 1 centimeter voorbij lept. Toch Jelle Timmermans. Dat is inderdaad zeer verrassend. Ja, die had hier gedacht dat dan Rutger Haanstra en nu zo de koers springen van 17 meter 70. Hij springt er bijna een meter bij. Ja, eigenlijk maar de Jarig Wienstra en Witse Nauta gewoon doen wat ze altijd doen, namelijk die 18 meter stel zetten om nog finalist te worden. Al die kanonnen nog nagekomen, maar voorlopig dus tweede plek. En de man die aankomt aan de Rogenbeek is hem al voorbij, dus alleen Jarig Wienstra en Witse Nauta kunnen nog op bedreiging zijn voor Rutger Haanstra. Ja, en dan is het afstrepen zo te zeggen. Dus Jarig Wienstra, voor hem staat er heel veel op het spel in deze laatste voorrondesprong. Tot nog toe goed voor 17:38, maar hij moet dus voorbij die 17:39 van Jelle Timmerman. Om zich een finaalplekje vallen. En Bent was bij de meisjes, ook zij met 13:77, is nog niet helemaal zeker dan de derde plek op dit moment, maar weet dat Sigrid Bokma komt. Eerst hebben we Jarig Wienstra. Jarig Wienstra, kan hij verder? Hij zal verder matten, maar gaat hij rjocht genoeg? Ja, zeker gaat hij rjocht genoeg. Beetje het koers, maar hij pakt meters, ja. Hij gaat echt over die 18 meter. En dan is het tweede plak Wolsegoerders wes. Ja, dat doet hij dan toch heel knap, die regerend Fries kampioen bij de jongens. Die hem hier toch spectaculair verbeterd in zijn treddensprong. Hier, Bent Vlas, kan zij er nog iets bij doen? Nee, dat gaat niet lukken. Bent Vlas bij de Famkes. Die bleef in de wachtkamer zitten. Tredje en 20, voorlopige tredde plakje. En zij maar dus afwachtje wat straks Sigrid Bokma doet. Die sprong lag. Natuurlijk, Davy is haar al voorbij. Dus alleen Sigrid Bokma kan nog op bedreiging zijn voor de finale van Bente Vlas. En dat betekent ook dat Femke Rispens en ook Davy Groothedde zeker zijn van hun plekje in de finale. Dus Davy kan nu al gaan beginnen met finale spreken. Hannes Carion, Fassin, treddensprong. Dat is aardig beter, hè? Ja! Dit is dik over de 20 meter. Hij komt in de buurt van het balsje. En laat weer even zien dat hij er altijd staat op belangrijke wedstrijden. Als het genoeg is voor de finale plak, dat weten we net. Maar voorlopig klimt hij spectaculair in elk geval naar het tweede plak. Komt in de buurt van die 20:39 en docht weer helemaal mee. Doet het leuk, doet het meer dan leuk. En het is hem gegund. Jarig Wienstra, 18 meter 33. Wils vermelden kennen dat Jarig Wienstra 18 meter 33 liepte. En dus oertjoegend het tweede plak oerneemt van nog altijd Rutger Haanstra met het PR van Santje Santig. En daarmee is Jarig Wienstra wis van de finale bij de jongens. Want Reinier Overbeek stiert al voor hem. En Witse Nauta, ja, die kan er alleen nog maar in de buurt komen. Reinier Overbeek, kan hij nou Versa vlammen? Jongen, wat... Oeh, ik nog een misgreep ertussen. Oeh, dit scheelt hem aan, hè? Maar weer heel makkelijk roem over die 18 meter. Wat is dit toch een supertalent. Dit is de opvolger wat mij betreft van Aart de Wit. Of kortere termijn misschien zelfs van Jacco de Groot. Maar wat klimt hij makkelijk, wat zweeft hij makkelijk omheeg. En hij perst die topafstand eruit als wie het helemaal niks. 3-4 sprongen mij als toppunt op dit moment die 19 meter Santje. De 4e sprong ooit op een NK in de jongensgroep.
kampioenschap, elke locatie heeft zo zijn eigen dynamiek. Maar het ziet er naar uit dat er vandaag hier in Jaarsveld ver behoorlijk... Ja, en bij de Famkes zullen we Demi Grootherder staan. Die is al wist van de finale. En die dochter die er heel prima, hè? Sjörzon, oh, die pakt de leiding hoor. Jongen, Demi Grootherder, die gaat richting die dikke 14 hele meter. Komt op 14,82 Demi Grootherder. Onder druk van de thuisaccommodatie. En dat kan ook wel weer een stimulans zijn. Maar ze zetten de zaak nu toch redelijk op scherp. En dan, dit ziet er ook nog wel een beetje dreigend uit. Maar verder dan dat komt het niet voor. Ja, dat weer Thomas van Midden. Hij zit er nog altijd bij in die kopgroep, bij die 18,92 meter. Wilst Hannes Carrion is correct 20 meter zo'n 20 noteerde. En daarmee maar stip op 12 in de seniorengroep. Maar wat komt er op het boord voor Demi Grootherder? Demi Grootherder noteert 15 meter 63 en staat daarmee 4 op kop. Meisjesrecord van de accommodatie hier in Jaarsveld, want dat staat nog steeds op naam van Anna Jet Leijenaar. In 2009, de tijd dat er nog geen meisjesklasse bestond, maar ja, wij rekenen dat toch. Wil er even een beetje discussie weer over wat nou het Famkesrecord is op een NK. Nou, dit is een hele vierde, maar in 2009 hebben we hier ook een keer sprong. Toen sprong Bart Helmholt 21 meter in, maar toen sprong ene Anna Jet Leijenaar van Driels 16 meter en 6 centimeter. En dat weer toen nog een Famke qua leeftijd. Dus eigenlijk is dat het NK-record voor Famkes. Zo, toen weer er nog geen Famkesgroep, toen weer er alleen nog een vrouwelijksgroep. Maar Sint-Wurg wordt dat in mijn terugwerkende kracht waarom rekenen naar afstanden en records. En dan is het nog altijd Anna Jet Leijenaar die hier het Famkesrecord in handen houdt. Argument om een wedstrijd stil te leggen is dat records worden gesprongen, of in ieder geval benaderd. Wel even hinderlijk voor de springers in kwestie die aan de beurt zijn. Die zullen even de concentratie vast moeten houden. En daarna gewoon het beste van zichzelf gaan geven. Wedstrijdleider André Fraai komt naar de bus toe. De wedstrijd leidt al even stil, want het werd al besjoemen als een officieel record. Vervelend voor de concentratie van met name Sigrid, Fietsen en Aarden. Moeten zich opnieuw straks helemaal gaan opladen voor die allerlaatste sprong. En met name Sigrid natuurlijk. Dan werd blijkbaar dat officiële record, officieuze record mag ik zeggen, van Anna Jet Leijenaar net als zodanig honoreerd. En zo dit willen ze een officieel Famkesrecord willen kennen. Die 15 meter 63 van Demi Grootherder. Er hangt veel vanaf in deze laatste ronde voor deze drie. Ja, er staan 3 Friese deelnemers nog te wachten op een schons. En die staan net samen te wachten, want zowel Sigrid Bokma als Witse Nauta als Arge Hulder hebben nog net plaatst voor een finale. Demi Grootherder 15 meter 62, dat betekent dat de wedstrijd ook weer doorgaat. Op alles gaat weer. Wils namens de wedstrijdleiding die verder uit ziet, Hilbrand Bosma en Erik van Amerongen bestaan. Zoals genoemd, belangrijke sprongen dus nu voor Sigrid Bokma. De jonge dame uit Hilten. Ook zij studeert aan de VWO. En Witse Nauta. Ja, 3 Friese troeven staan ook klaar. Voor hun laatste sprong in dat eerste blok. De man die dit jaar zijn studie heeft afgerond bij de En waar gaat nou dadelijk als eerste los? Witse Nauta. Kan die dan nog een onval doen op die 18 meter? Kan die daar nog aan komen? Nou, ik denk het wel. Ik denk het wel dat hij verder is als die Santje Santig van Rutger Haanstra.
Rutger Haanstra die had in elk geval een fantastische sprong aanleveren. Dik naar persoonlijk record. Wat een debuut bij de jongens. Maar ik vrees dat Witsenauta correct verder is. En wat kan Sigrid Bokma? Want die zit nog net bij de finalisten. En dat wordt hem echt net. En dat maken we dan echt wel ondertekenen als de eerste grote verrassing. De favoriete bij de Famkes. Sigrid Bokma. Hek het naar draaien sprongen in Jaarsveld. Wat kan Aage Hulder? Kan die nog een onvol doen? Nou, in elk geval rond oer de 18 meter. Maar ik vrees met grote vrezen dat dit net genoeg is voor de top 5. Want de grote cracks, senioren groep 2, die moet alle nog komen bij de 4 sterkste Friezen en de 4 sterkste Hollanders. En dan is het maar zeer de vraag of hij hier in de buurt komt van een top 5 klassering. Ja, de beslissing is gevallen. Voor de jongens van Witsenauta, 18 meter en 3 centimeter. En daarmee gaat hij de finale. Witsenauta noteert 18 meter en 3 centimeter en is daarmee de nummer 3 in de jongensfinale. Tweede wordt der Jarig Wienstra 18:33 voorlopig. En eerste staat er 4 op kop. Reinier Overbeek 18:90, 18:18 en 19 meter zandje noteerde er. Die staat op kop, die gaat als beste de jongensfinale in. En ze hebben het ook gered. En Rutger Haanstra, nou die kunnen we feliciteren. Ja, en bij de Famkes kennen we natuurlijk de finalisten ook al nemen. Want Demi Groothedde staat daar roem op kop met 15 meter 63. Tweede plak is daar heel knap voor Femke Rispes met die 14:79. En op de derde plak Bente Vlas toch nog correct in de finale als nummer 3 met 13 meter 77. Een man met grote, rake klappen in een vrij langzaam tempo. En dan zijn wij los met de tweede blok. Blok van de vrouwen, de junioren en de senioren. De topklasse senioren. Bij de senioren voorlopig op kop Wouter van Midden met die 20:39. Tweede plak voorlopig Hannes Carrion 20:27. Derde plak Wilco van Amerongen 19:05. Maar dat zal naar alle gedachten net genoeg wezen voor de top 5. Die 20 meter sprong meisje in kans. Maar zelfs die maar te vrezen, want het niveau bij de senioren is dit hier bijzonder hoog. Ja, Mike Bax, die wordt Fortendalers wegje. En dat pakt verkeerd uit. Want die kan zwemmen. Wilson van Aage Hulde nog melden kennen dat hij 18 meter 90 noteerde. En dat is een voorlopig 5e plak. Want daarmee is hij 12 centimeter minder 4 als Thomas van Midden met 18:92. En dat is dus nu inderdaad de Fries-kampioen bij de junioren, Bobby Zwaagman. Ja, een man die kan pieken op kampioenswedstrijden. Dat heeft hij al zo vaak laten zien, deze Bobby Zwaagman. Hij heeft al liefst 5 titels bij elkaar te springen en ja, nu dus regerend Fries-kampioen met die prachtige 19,52 meter. Ja. In Burger dit jaar heb ik hem ook zelfs 19,99 meter skispringen. Een nieuw schansrecord voor Burger. Zijn opa ging toen helemaal uit het dak. Ook hier weer aanwezig. Ja, die volgen alle wedstrijden. Opa en oma van. Ja, en dan ben we bij de juniorengroep bij Bobby Zwaagman. De kerstvers Friese juniorenkampioen. Maar die begint ongelukkig. Gleed naar beneden. Bloed droeg. Maar had nog 2 kansen om zijn reputatie weer te maken. Ik Bobby Zwaagman een echte kampioenschapsspringer. Verskaten Nederlandse titels achter zijn namen. Maar nou nog net in vorm. Ook zij, die zich keurig te handhaven dit seizoen.
wist haar zo'n record niet aan te scherpen dit seizoen, maar dit met 1484. Benaderen ze dat wel. En wat doet Tevens Hopman weer zijn eerste sprong? Nou, die had een heel aardig begin, want hij passeert voordadelijks de 18 meter linie. Maar Sjocht ontevreden, want ja, daar hier wel aardig meer in zitten. Op achtergrond Melanie Heins met haar eerste sprong. 4 uit koers. En een sprong om goud te vieren. Nou, bij afstand dan. Tevens Hopman, 18 meter 39. Robin Zwaagman, 46. Afstand van Melanie Heins komt nog binnen en ondertussen staat de polster alweer klaar voor Richard van Bemmel. Er waren bij de afdeling linksfoto waren er al 4 junioren die zeiden we willen 18 meter gaan halen dit seizoen en we willen NK gaan springen. Maar van die 4 maakt Richard het waar. Hij is ook 18 lentes jong, springt voor het eerst dus dit jaar op het NK en terecht. Want hij is echt doorgebroken hoor dit jaar. Vorig jaar zag je dat al aankomen, maar dit is dan het jaar van zijn definitieve doorbraak. Hoogtepunt voor hem tot nog toe was een schitterende derde plaats op de nationale vierwielmanifestatie in Friesland. En Bij de junioren staat klaar Richard van Bemmel. Krijgt 18 hier. Voelde hij hier op toch. Derde prijs op de NWM in het Heidenskip. En is hier een van de outsiders in de juniorengroep. Richard van Bemmel. Ken hij dan voordadelijk? Nee, die had echt al een misslag ertussen. Nee, rustig begin van Richard van Bemmel. Hij zal het smietematten op zijn oren bij de sprongen. Op de seniorenschap staat Rian Baas klaar. En dat is de eerste van het Hollandse supertrio. 11 sprongen dit seizoen boven de 20 meter. Kampioen zegt dat daar. Ja, en dan staan er 2 kanonnen klaar. Ik denk dat Wendy Helmers als eerste keer. Ja. De winnares van de NWM, het Heidenskip. En die begint aardig. Wel een eind uit koers. Wils bij de senioren. Rian Baas begint. We zien optreden. Oh, ik voort een misgreep. Ja, zonder de krachten de voet uit. Toch nog makkelijk over die 18 meter. Maar een van de jongens die dit hier de 21 meter grens passeerde. 21 Sontjen is zijn PR. En dat betekent dat hij een absolute kandidaat is voor goud hier in Jaarsveld. Ook binnen, 14 meter 63. En de afstand van Rian Baas, die wachten we even af. We gaan ondertussen kijken naar Riske, Galema, Rutger Piersma en Isra Vader. Drie zijn nog een kwartier. Riske woonachtig in Groningen op dit moment, omdat ze daar kooschappen lopen in de competitie. Wendy Helmers bij de vrouwen kwam daar 14 meter 63 en staat daarmee voor eerst op het eerste plak bij de vrouwen. Ja, 3 Friesen staan er klaar. Bij de junioren Rutger Piersma, bij de senioren Isbrand Galema en bij de vrouwen Hiske Galema. Rutger Piersma. Dit hier al een prachtig PR-lab van 9 meter 71. Ja, als je dat hier kent, dan ben je absoluut kanshaver. Rutger Piersma, geeft nog wat te vlug hoor. Geeft een beetje te vlug hoor, maar wel de eerste ontnota bij de junioren. Richting Santje een hele meter. Mooi begin van Sien en Kaaien. Isbrand Galema is de volgende bij de senioren. Ja, de man als wetenschappelijk onderzoeker bezig voor de Universiteit van Groningen. Onder aansturing van de voormalige bioloog Teun Piersma. Theo Hopma strakjes hier 18 meter 39. Dat zo in de seniorengroep ontnota betekent een 6e plak. Geen finale dus. Wilst Hiske Galema begint aan haar eerste NK-sprong.
Ken zij voet een klappermeidje. Hiske Galema die pakt meters. Ja, oer het rede baltje heen. In elk geval voorlopig de koppositie voor Hiske Galema bij de vrouwen. En daar gaat Isbrand Galema. Oeh, die viel al dat er scheef gaat. Eind uit koers. Nee, dit is hem dan net. Maar dan niks aan de hand. Hij heeft nog 2 sprongen te goede. Ja, het lijkt er nogal eens op alsof de polstok in de loop van de sprong een draai maakt naar rechts toe. Dan moet je als speler dan helemaal net op reageren. Meteen je lichaamsgewicht naar links verplaatsen. Moet kijken eens rechts trouwens. Om die polstok toch de goede kant op te manoeuvreren. Hiske Galema, die bent nog wat met. Komt tot 5. Dat verplicht maar in de over in de damesgroep. Ja, in die juniorengroep op de middelste batten is voorlopig de eerste sprong op naam van Rutger Piersma. 17,40 meter. Nou ja, let maar zien dat het een mooie warming-up is, want het gaat aan een heel eind verder in de breedte, maar je maar rekening. Won de wedstrijd bij zijn eigen vereniging de Polstukdag in Rotterdam. Derde op het Hollandse kampioenschap. En fanatieke beoefenaar van deze sport. Andere sportbezigheden heeft hij niet veel, maar dit is het. Ja, bij de vrouwengroep, Hiske Galema, die begint echt heel prima rond haar NK. Want die iepent bij een sprong over de 15 meter en 3 centimeter. Daniel Kluistra die kan voortdaligs omklaaien, want dit lijkt er vanzelfs nergens op. Striem in de oren, geen gong, ja dan krijg je een enkele stak op derde punt. We kijken bij de meisjes dus naar Overbeek overgekomen. Meisjes bij de dames inmiddels, want vorig jaar sprong ze nog bij de meisjes. Dat waren 2 van Nederland. Maar ook in de damesgroep plaatst ze haar partijtje wel degelijk mee. Won de Friese bokaal bijvoorbeeld. Fabienne Overbeek, wat let die eens in? Jongen, zullen we doen? Oh, die klap voort over de 16 meter heen bij de vrouwen. Ja, Fabienne Overbeek, de naam zei het al, het zuske van die topjongen. Let hier echt direct zien dat zij de goede gain meekregen had. De wedstrijd is echt hier een brutsen daar bij de vrouwen. Na je liefster over de 16 meter heat. Fabienne Overbeek. En wat kan Erwin Timmerarens, de man met het nieuwe spectaculaire PR van 21 meter 33, die iepent hier voorzichtig met een hege centimetersprong. Maar hou hem in de gaten. Uitstekende sprong van Fabienne Overbeek, zeg. 16 meter en 5 centimeter. Zou dit dan meteen al, dat wil je eigenlijk niet denken. Dat Hitchcock zou dat zo zeker niet verzinnen. Die wil een spannende ontknoping. Maar dat het een sprong is waarmee je ver komt. En een sprong die finale waardig is, dat is wel heel duidelijk. Ik wil vermelden kennen dat bij de vrouwen de topafstand van Fabienne Overbeek uitkomt op 16 meter en 5 centimeter. Daarmee zit ze maar 30 centimeter onder haar PR. Dik onderleiding. Oeh, Jan Teren Nauta begint echt met een wierdsprong. Komt net over het derde punt. En had nog 2 sprongen te goede. Dan krijgt hij een aanval op die prachtige afstand van Fabienne Overbeek. Ik kan hem niet vinden. 16.05. En bij de senioren, dan gaan we kijken naar de Zuidse Bokma. Tweedejaars senioren. Klaske Nauta bij de vrouwen. Kan die haar voortdaligs melden in de top? Nee, hè, absoluut net. Stier haar stil op de botten. Minne oren. En flint er dan voortdaligs ook in. Nee, Klaske Nauta die zit voorlopig even in de wachtkamer. Had nog 2 sprongen om haar te verbeteren. Maar de lotte leidt heeg, want Fabienne Overbeek had 16.05 en Hiske Galema 15.03. Dat zijn de nummers 1 en 12 voorlopig bij de vrouwen.
kampioen. Dus dat kan allemaal. Sietse Bokma. De boerenzoon uit Sietse Bokma. Exxon Lieper die zomaar in die top 5 uitkomen kan. PR van 20 meter 60. Oh, ik helemaal verkeerd erin. Hè. Min begin voor Sietse Bokma. Ja, ik maak nog even reclame voor de loodjes voor de ballonvaart. Ik koop hier naast de kopstel. Dus één loodje kost maar €1. En 4 winnaars mogen in afloop van deze wedstrijd een ballonvaart maken. En ook een persoon naar keuze meenemen. Nog niet is het eerst in de geschiedenis van de Monsterfest brengen. Ja, en de Hollandse top junior is Ricardo Fay. Dit hier een prachtig persoonlijk record van 20 meter 20. En kan hij hier direct een mooie afstanddeel zetten. Nou, het lijkt er wel op, alleen dan ga ik hier heel scheef op het laatste moment. Maar wat een dreiging zit erin. Ricardo Fay is wel een van de favorieten voor de Nederlandse juniorentitel. Maar voorlopig komt er net verder als een weertsprong. De topvrouw is Dimfy van Rooyen. En wat wil zij graag die Nederlandse titel weer in bezit zien te krijgen? Nou, een redelijk begin. Maar voor haar doen zeker net een hele goeie. Dat weet ze zelf. Maar ze is droeg. Ze weet nog ongeveer waar de stok steen kan. En had nog 2 sprongen te goede om een onval te doen op die top 3. De drompelafstand bij de vrouw op dit stuit is 4,63 meter op naam van Wendy Helmers. Ja, de tijd met de groot is begonnen, want Jacob won de laatste 4 wedstrijden won niet alleen, maar 3 van de 4 keer was het ook een standsrecord en 1 keer zelfs een Nederlands record. 8 sprongen boven de 21 meter. Ja, en dit is natuurlijk de man in vorm. Jacco de Groot, die dit hier het Nederlands record van Bart Helmholt, die 21,60 verpulveren naar 22 meter 21. De allereerste 22 meter sprong uit de historie. Onvoorstelbaar eigenlijk dat het Safir kan. En dat kan alleen nog maar omdat hij de polstok zo'n eind in het water staan had. Hij moet erheen zweven en dan maar hopen dat die stok recht gaat. Ja, dat gaat heel vaak mis vanzelfs. Maar als het goed gaat, dan is er een bloed antwoord. Jacco de Groot in zijn eerste NK-sprong. Nee, hij doet het even rustig gewoon. Het zal een roeme 18,5 meter wezen. Nou, rustig begin van Jacco de Groot. Maar de tappenfavoriet hier in Jaarsveld. Free Kramer bij de junioren kan hij direct een knap afstanddeel zetten. Ja, zeker. Voor zijn eerste sprong is dit heel aardig. Het is in ieder geval richting de 18 meter. Het zal een roeme centimeter wezen. Maar hij begint zijn serie hier heel goed. Prachtig, alle 3 ook in het populaire shirt, het Friese leidershirt. En daar, Marit van der Wal. Kan ze ook gelijk in de aanval. Marit van der Wal dan bij de vrouwen. Ja, die gaat echt een heel eind de goede richting uit. Ja. Voor een eerste sprong heel prima. De laatste weekend wie het wat wisselvallig bij haar. Enorm soort dreiging in de sprongen, maar vaak krijgt net. Nou, ze komt nooit in ieder geval op het derde punt. En dit is een sprong waar je maar verder kennen, waar je informatie uit heel kennen. En dit belooft nog wat, want laten we net vergeten, zij is nog altijd de Nederlandse recordhouster, maar liefst centimeter 58. Record bij de dames. Nooit sprongen iemand verder dan deze 17,58 meter van Marit van der Wal. En dan bij de senioren gaan we kijken naar de klassementsleider uit Friesland. Ook hij is een van de 21 meter springers. Ja, dan ben we trouwens de kopman bij de Friese senioren, Nart Bronsma. Ook die
kwam dit hier voor het eerst over de 21 meter. 21 meter 9 in Burgum. Maar ja, hij weet nou dat er in elk geval 3 Hollanders actief binnen dit verder wien. Dus Nart Bronsma zal echt vol onder bak matten. Wil hij hier de titel meenemen? Kan hij ook hier zich meten met die top 3 uit het Hollandse kant? Rian, Erwin en Jacco. Ja, zoals Bart altijd zei, je kunt ze allemaal verslaan. Wils Jacco de Groot Nies krijgt 8 meter 66 noteerde. Daarmee voorlopig op het 6e plak staat. Voor wat het wurg is. Zeggen we Nart Bronsma voor zijn eerste NK-sprong. Kan hij direct meters meiden? Nou, hij gaat echt wat vlug, ja. Echt wat vlug. Ik wil roem over die 8 meter, dat wel, maar hij weet zelf. Ik ken volle meer. Die Pols die kan wel een eindje verder. En dan komen de sprongen in de buurt die hij regelmatig maakt. Roem over die 20 meter. En waar weet, kan hij je wordt pieken. Even nog wat afstanden. Van Rooyen bij de dames kwam tot 13,77. En Marit van der Wal tot een meer dan 15 meter. Wils we nog even melden kennen dat bij de vrouwen Marit van der Wal 15 meter 32 noteerde. En daarna mijn stip op het 2e plak staat achter Fabienne Overbeek. Plaats in die 1893 is dus voor de senioren de te kloppen afstand voor een plekje in de finale. En Freek Kramer, die we niet eens correct zeggen, wie het Freek Kramer dus met centimeter 91, die pakt daar gewoon de koppositie oer. Verder als Rutger Piersma, die staat voorlopig op 2e plak. En de 3e plak is voor Bas van Leeuwen. Bas van Leeuwen nou verder, niet eens correct, 16 meter draaien. Nou toch wel over de 16,5 meter waarschijnlijk. Dus die verstevigt op dit moment zijn 3e plak bij de junioren. Waarop gefocust moet worden, bijvoorbeeld door Kimberly Engelhard en Marit van der Wal 15,32 staat daar tussenin op een 2e plaats. Dat is eventjes de top 3 in de vogelvlucht. En Bas van Leeuwen komt in zijn eerste sprong tot 16,74. En dat wordt dus de kloppen afstand bij de junioren. Ja, bij de senioren noteren we voor Nart Bronsma in zijn eerste sprong 8 meter 93. En dat betekent voorlopig het 4e plak. Weet dat er misschien toch geen 20 meter gesprongen moet worden. Het hangt er maar vanaf. Een hoge 19 kan ook heel erg goed uitpakken. Kimberly Engelhard, 15,03. Dat is een afstand die ze wel in haar mag. Dit is veel beter. Ja, maar is de sprong. En dus komt het wel in het scorebord. Kimberly Engelhard bij de vrouwen. Mike Baks. Ja, dit kan niet hebben. Dit kan niet. En wat doet Mike Baks? Ja, die meldt hem echt bij de top, ja. Dik 90 meter sprong voor Mike Baks. En dat betekent dat hij in die top 5 kroept. Slecht, want dan spring je zo even de top 3 in deze voorronde. Dus hoe wat het waard is. Maar goed, dit aan de andere kant kun je zeggen, dit kun je nog vast hebben. De concurrentie, ja, moet maar zien dat ze er overheen springt. En die concurrentie moet natuurlijk dan komen onder andere van Tevens Hopma. Eerste voorronde van 1839. Nou, met een soort record van 20. Oeh. Ja, en dit is al de 2e sprong van Bobby Zwaagman. En die begint zijn toernooien dan net zo geweldig. Dan moet ik zeggen, dat hak vaker bij hem zien, dat er met de hak en hoe de sleet nog in de finale kwam en daar dan tas leeg, maar hij let het er nog wel op aankomen. Ja, dit is natuurlijk geen afval om als regerend Fries-kampioen trots op te zijn. Melanie Heijns bij de dames en Teuwis Hopma uit Harlingen, de man op de strandschuw. Ik memoreer al dat altijd bezig is met de opbouw van de jeugd van Antonie Bijls. Hij is ook docent lichamelijke oefeningen aan de Maritieme Academie in Harlingen. Wils de drompel aanstaan bij de junioren nou wat heen geleid, want Bas van Leeuwen verbetert hem naar 16 meter 74. Dat is 3e plak in de juniorengroep ontnota.
Bij de vrouwen zeggen we Melanie Heins. En die helpt de derde punt net. Nee. Die bewaart het voor haar laatste sprong. En wat kan Tevens Hopma dan? 18:39 in zijn eerste sprong. Dat betekent een 9e plak in de tussen staan. Ja, daar maakt toch zeker wel een meter bij. Tevens Hopma. Oh, het driegewol. Hij ziet net raar erin. Maar komt net over het derde punt. Tevens Hopma had nog 1 kans om hier finalist te worden. Wils we nog melden kennen dat Mike Baks nieuws krijgt in de seniorengroep. 9 meter 64 noteerde en mijn stip op nummer 3 staat. Utrecht staat er achter zijn naam. Maar je moet niet denken dat hij in het stadshart van onze provinciehoofdstad woont. Boerenbuurt tussen de meren. Ja, pak ik dit keer de junioren neem. Frederik Kramer aan de eerste sprong, Santje junioren. Dat is heel goed. Rutger Piers met Santje 40, die stiert tweede. En Bas van Leeuwen, de Hollander, die stiert maar 60 jaar zijn getreden. Alle springers die hebben nog 1 of 2 sprongen te meer. Want ik pak daar even nu de Fries kampioen. Ja, het is wat met die Fries kampioen. Zo'n Bobby Slaagman. Hij begon bij 46. Nou ja, dat is een sprong van net. Die wil zijn 4e sprong, 19 is. En de tweede die kwam met 45. Dus ja, Bobby Slaagman. Vaak misschien wel met de hakken worden gesleerd. Het beter, die zal nou echt in die trettensprong alles schieten maken, want alles is weer Friese kampioen bij de junioren. En ken die de kleine man en ken die de laatste sprong in de finale als hij concurrent misschien. Die is dus net goed te zetten. De vrouw die is nog veel pieper. Richard van Bemmel, kan die dan hem verbeteren? Nou, die komt in elk geval over die 16 meter heen. Maar ik denk net dat het verder is als 16 meter 64. Dat wil zeggen dat hij net bij de traptaaien zit voorlopig. Wendy Helmers bij de vrouwen. Kan die haar snelheden? Ja, dit ziet er beter uit. Dit ziet er beter uit en die gaat richting die lijnen van 16 meter. En dat betekent dat die zich behoorlijk verbetert. De tweede positie ontnota is van Hiske Galema met die 15 meter treien. En ik denk dat ze er voorbij is. De eerste plak nog altijd. Fabienne Overbeek met die 16.05. Tweede Marit van der Wal 15.32. Ja, en dat ziet weer een hele protodrie in deze sprong van Rian Baas. De man van 21 centje in dit seizoen. Maar nou 4 boetende sector. Rian Baas had nog 1 kans om bij de beste 5 te leppen. Wils Wendy Helmers niet krijgt bij de vrouwen 15 meter 50 noteerde. En daarmee mijn stip op het tweede plak staat achter Fabienne Overbeek 16.05. Maar voor Marit van der Wal met 15.32. En dan betekent dus dat Hiske Galema met die 15.03 nou boeten de boord vol is. Maar zij staat nou wel op een kans. En zij mij dadelijk beziekje om daar weer tussen te leppen. Rutger Piersma, dat is de man bij de junioren, die zich voorlopig al wel zeker weet van een finale in de eerste ronde. En bij de senioren gaan we kijken naar Isprong Galema, die buiten de sokkelsprong in zijn eerste sprong dus nog geen afstand op papier heeft. Rutger opent hier het bal van deze 3 sprongen en die gaat er naar de koers. Hij doet nog een keer mis. Ja, dan is het een toch mislukte sprong van Rutger Piersma. De man met een geweldig gezongen record van 19 meter 71. Ja, dat laat hij hier dus niet zien omdat hij uit koers ging. Waarschijnlijk ook daardoor
corrigerend en dan met de rechterhand ingrijpend in die schot en hem niet meer kon sturen. Rustig houden bij de dames. Voor haar is deze tweede sprong al direct van uitermate groot belang om zich weer in de finale te veilig te springen. Groot, gewoon groot. Wie gaat er? De H-E-D-D-E. Dat doet die vrouw. Kijken of dit een zomerbedrijving gaat worden. En dat is het niet, want ook hij gaat... Dan gaat Isbrand Galema en die gaat te wetter. En dan wordt het echt voor Isbrand Galema een moeilijk verhaal om die finale te bereiken. Oh, en het gaat correct net goed voor Hiske Galema. Wat ziet ze er dichtbij. En gaat zijn stok recht, dan kun je samen de winnende sprong erin in de vingers hebben. Ondertussen. Maar ja, ver en flop zit vlak bij elkaar. Maar ze mij nog een keer. En ze weet nou in elk geval wel ongeveer waar de stok stinken. Dat we alweer toe zijn aan 3 Hollanders op de schotsen. De posities verschillen nogal. Fabienne Overbeek heeft als debutante in de damesgroep meteen al een prima uitgangspositie met die 16,5 meter. Daniel Kluistra weet dat de drempel op 16,79 ligt. Dat is een afstand waar de goed klimmende Kluistra uitstekend in mee kan komen. En dan Erwin Timmer-Arends. Heeft net een mooi proefsprongetje gemaakt. 17,91 meter, terwijl Daniel Kluistra hier de dode punten niet. Daniel Kluistra, die gaat erin. En dat betekent dat Jan Terenauta hem daarna op meisje kan op de middelste batten om een sprong te produceren die goed genoeg is voor een finale plak. Deze jongeman die de NFM-finale moest laten lopen, maar die hier al zijn kroon kan halen bij dit Nederlands kampioenschap. Door te laten zien dat hij er wel degelijk staat. Het is al een keer jongenskampioen geweest, het is al een keer juniorenkampioen van Nederland geweest. Maar goed, nu nog de seniorentitel. Hij is toch wel een van de gehandigden voor die titel. En hebben hem dus verdraaide vraag mee in de finale. Hij moet het wel zelf doen. We gaan kijken wat hij er van terecht brengt. En natuurlijk ook naar Fabienne Overbeek. Die wat meer risico kan gaan nemen. Misschien ook al aan de top gezet heeft. Dat zou nog best wel eens kunnen. En dan ga je voor de 16,5 meter. Wat voor de dames wel een hele verre afstand. Fabienne Overbeek. Die gaat weer aardig vieren, hè? Maar net zo vier als haar eerste keer. Dus bloedsteen op die prachtige 16,05. Oeh. Weer een favoriet die zijn tweede sprong misleren shot. Erwin Timmer-Arends. Ja, dan kun je wel een PR van 21-23 achter de naam staan, maar met zulke sprong kom je net in de finale. Dus hij verheegt de spanning, de druk voor zijn derde sprong. Fabienne 14,81 meter. Op de middelste schans staat de pols klaar voor Jan Terenauta. En ik heb al gezegd van nou het is Ricardo Fay tegen de top 4 van Friesland. En een van die grote 4 is dan deze Jan Terenauta. Jan Terenauta. Ja, hier in Holland zeggen ze van wij hebben één junioren favoriet. Dat is Ricardo Fay. Friesland had er 4. En een van die 4 is Jan Terenauta. Maar ken je die weer meidje? Kan hij het hier snel letten? Hij verbetert hem al. Maar ja, een dikke centimeter. Het is wat aan de magere kant, ja? Maar wat je zegt is, ben ik het mee eens, Hans. Het zal waarschijnlijk niet genoeg zijn. Zijn zus dan, Klaskenauta. Hij had geluk dat er nog een sprong had. Maar waarschijnlijk schoot er op dit stuit naar het derde plak bij de junioren. Om voluit te gaan, daardoor opgejaagd door haar coach, Sjoerd Hopma. Ja, dat is het bij Klaske. Vertrouwen. Zij staat op de drempel om een wereldreis te gaan maken. Springt ook geen nationale competitie dit jaar. Eigenlijk direct na dit Nederlands kampioenschap vertrekt zij voor een heuse wereldreis.
en zegt het Vierliappen even vaarwel. Nou, als Fries kampioenen ga je dat met een heel goed gevoel doen. Maar natuurlijk wil ze daar nog wel een resultaat aan toevoegen. Deze Klaskenauta. Ja, wat kan Klaskenauta? Met, ja, kinderen met Kersvers Friesk kampioen, hè? Kan zij hier nog een keer vlammen? Komt wel over derde punt, maar zit net genoeg in, hè? En dan weet je gewoon dat je net bij de beste trui zit op dit stuit. Want dat derde plakje is nu nog in handen van Marit van der Wal met die 15-32. Daar komt Klaskenauta lang net om. Dus die wordt even meegenomen, dat levert enige vertraging op in de wedstrijd, maar goed. Gelukkig is het op de zijkant en kan de stap meegenomen worden naar de overkant. En Sietse Bokma, de man die met dit neerzetten en totaal met de eerste wedstrijd gewoon gaat kijken of dat nu lukt. Nu is de insprong beter. Wat doet Sietse Bokma dan? Is in tweede sprong? Nou, 18 meter. al krijgt oer de 8 meter. Rotte voor deze man. Het is vechten. Maar belangrijk net genoeg om in de buurt van een finale plakje te komen. Hier geen potten te breken. Die vijfde oorstaan is op dit moment nog in handen van Nart Bransma. Dat is 8 meter 93. En alles wat minder is, like als deze sprong, is net genoeg voor een finale plak. Jan Teerdenautas, 1739. Hier is Ricardo Fay op jacht naar die 1739. En daar komt hij voorbij. Ja, daar is Ricardo Fay. En die liet nou even zien waarom het hij favoriet is, hè? Hij waait een heel eind de goede kant uit. Komt roem over de centimeter heen. En die centimeter 91 van Freek Kramer zullen waarschijnlijk nog net helden. Maar hij meldt hem in de top en dus ook bij de drie finalisten. 14 meter 5. En dat maakt de kans daar vrij voor Jaco de Groot. Die natuurlijk die 1893. Nou ja, dat is een uitdaging voor hem, maar niet Nou, groot. die dame staat dus hier bij de krioog in de plan staan. Ja? Van Rooyen dan. Allebei en mee. Nou, echt wel voor een Heb ik hem uitdaging. geloof. Nou, fantastisch. Bij de dames wordt er goed gesprongen in deze wedstrijd. De derde afstand is de 1532 van Marit van der Wal. Spring je daar voorbij? Nou, dan sla je 2 vliegen in 1 klap. Ja, dan kunnen we bij de junioren nog even melden dat Jan Teerdenauta in die het derde plak nou in handen had bij de junioren met centimeter 39. Pleit moeten gaan beslechten. Die gaan voor het goud. Maar goed, soms vechten 2 honden om een been en gaat een derde erbij heen. Ricardo Fay, 1790, en dat is toch maar 1 centimeter minder dan de man die nu op de En stand staat. Ricardo Fay verbetert hemzelf aanmerkelijk. Hier een wiersprong natuurlijk in de eerste sprong, maar komt tot centimeter 90 en dat is 1 centimeter minder dan Freek Kramer. Centimeter 90. Wordt dit dan haar sprong? Bij de vrouw Dimfie van Rooyen, die komt ik op de line van die 16 meter. Zal dus ietsje minder wezen, maar die meldt zich nou dus in die top 3. En dat zou dan betutten dat Marit van der Wal, de nummer 3 op dit moment, daar weer uitwipt is. In die groep is het aardig spannend ontnota. Jaco de Groot. Goeie loop. Jaco de Groot zocht ik zijn tweede sprong misgaan. Maar is het recht genoeg? Het is een 19 meter. Het is een Ja, is het nog binnen de sector? behoorlijk stuk uit de koers. Is het nog binnen de sector? Springt hij op dit moment even naar de brand. Er wordt even zien, wordt er wel metten? Neemt hij denk ik die 5. Ik vreeg het me af. Zou het ook nog een vierde kunnen zijn? De 19 Er wordt met... Wat doet Freek Kramer op de middelste batten? Kent hij nog een verbetering? Nou, het zal daar weer ongeveer uitkomen. Hij gaat nou scheef uit koers. Maar weer prima sprong. Bij de vorm zit het wel goed. De richting, die kent nog wat beter. En dan knalt hij richting zijn PR dat er dit hier opscherpen naar 9 meter 75. Die hebben er zo een batterij van 5, 6 die zomaar mee kunnen doen aan de titels bij de junioren. Freek Kramer, nu ging hij helaas verder koers. Ja, Dimfie van Rooyen die mijn stip op nummer 12 met 15 meter 93. Bij de senioren Vlak achter Fabienne Overbeek met die 1605. Maar roem voor Wendy Helmes met 1550. Dat betekent dat er op dit stuit 3 Hollandse vrouwen in de top 3 zitten. En dus
kennen Marit van der Wal, Klaske Nauta en natuurlijk ook Heske Galeman nog vol onder bak in hun tweede sprong. En Marit van der Wal. Marit van der Wal had trouwens haar tweede sprong nog en die stiert haast klaar. Door dat Quinty Verrooyen haar uit die top 3 heeft gesprongen. En dan moet dus die bovenop op die 15:32 in haar eerste voorronde sprong. Er staan 12 Friese truien klaar op de schansen. In de ene zit Marit van der Wal, die gaat eerst. Kan ze het snel hier erin houden. En nou slagen meisje naar die top daar. En nou. Is dit genoeg voor 15 hele meter? Het zal er omspannen. Ik vreeg het me hoor. We zullen even wachten op de uitslag. Willen we dan eerst even schenken naar de Friese kopman Nart Bronsma. Die zocht dat de afstand ontnota in de topklasse nog net busterbaarlijk 4 binnen. Dus ook hij weet zich verdrongen uit. Hij leidt voorlopig op het 6e plak, omdat 15,14 Jacco de Groot daar tussen kwam is. Wat kan Nart Bronsma? Kan hij nou die meters wel pakken? Dit ziet er volle beter uit. Ja! En dit is oer de 20,5 meter, hè? Dit is wat hij kan. De zonnebril hier erbij op. Hij blijkbaar toch wat last van schittering van het centje wat je er doorheen glimt. Maar heel mooi jocht. Met ferme slagen naar boven. En hij pakt hier de koppositie voorlopig bij de senioren. Andere medewerker is nu nog ballonloodjes te koop, vlak bij de ingang. Er lopen ook nog dames rond. Het is nu of nooit. Wilst we melden kunnen dat Jacco de Groot niet krijgt 19 meter alwe noteerde, toch nog SAF 4 uit koers. Kunnen we ook melden dat Marit van der Wal nou 15 meter 14 noteerde, minder dus dan haar eerste sprong en dat die dus voorlopig op het 4e plak blijft. Ja, we zijn naar je koprenner bij de topklasse Nart Bronsma 20 meter 85. En dat bij een afstand, die beginnen erop te likjen. Wij meisjes op voor een climax van het seizoen waar in maar liefst 4 mensen potentiële 21 meter springers binnen en hier zelfs 22. Dus waar weet wat we nog te verwachten hebben. En bij de dames is het de 15,50 van Wendy Helm. Bas van Leeuwen, de laatste kans. Maar hij redt het niet. 3 mooie, degelijke 16 meter sprongen voor deze eerstejaars junior uit Woerden. Maar hij heeft nog 3 jaar te gaan bij de junioren. Jammer dat het nu niet lukt, maar volgend jaar beter. Hij kan sowieso terugkijken op een prima seizoen. En misschien zien we hem nog bij de nationale competitiewedstrijden. Bij de dames de laatste kans voor Kimberly Engelhard. 15,50 is een pittige. Nou zou Kimberly in elk geval een goede afstand willen springen. Die 14 meter 13. Ja, die 20 meter 84 van Nart Bronsma, dat is een van zijn beste sprongen van het hele seizoen. SAF 4 had er nog net zo vaak geweest. Ja, natuurlijk dat PR van 21.09. Maar die 2084 die komt absoluut in de top 3 van zijn beste sprong van dit seizoen. Dus wat zou dat jaar worden geweest op het NK? Kimberly Engelhard, die rekt te wetter. En die is uitschakelen op dit NK. Mike Bax, ja, die viel ook dat er net meer in zit. Stiert nog altijd met die 19 meter 64 op het 4e plak. En toch nog mij dus voor de finale plak, maar dat zal kilo worden. Dat stuit zaken naar Bronsma, dus uit de top 4 van de finale. En die heeft de beste sprong die in hij is. Hij klom mooi, zijn uitsprong die goed. 2084 is tijdens van alle senioren nog nooit afgebroken in de eerste sprong. Dus 12 van de 3 sprong bij senioren. Naar Bronsma die eerste mooi, 2084. Maar gaat hij van het middag ook doen? We zijn benieuwd.
Laatste kans voor Bobby Zwaagman. Kan hij hem nog melden in het grote geweld? Kan hij hem nog melden in het geweld? En hij gaat wel heel leeg, maar gaat er lekker jocht. Oeh, maar hij gaat ik aardig vieren, hè? Het zou zomaar kunnen dat er toch weer genoeg binnen hebt om finalist te worden. Maar dat zullen we dadelijk even weten. Hij liet hem zien, de hechte weer, de richting net echt. Maar misschien had er geluk en mij er straks in de finale nog een keer. Dat zal toch hopelijk wel. Ja, wij zouden er wel uitkomen, Hans. Die regel buiten de sector. Hè? Maar het is dicht bij elkaar, hè? 1785, 1790, 17... Maar hij is oké en het is 18,80 meter. Nee, 1880. Zo. Een nieuwe leider bij de junioren. En ook ineens een hele dikke sterke positie. En daar, Melanie Heijns, kan zij het puntje even halen? Nee, dat gaat niet lukken, goed te snel voor Melanie. En voor haar zit de wedstrijd erop. Ja, en dan is het toch weer die dekselse Bobby Zwaagman die het weer opredt, hè? Want het weer net hast dat het helle. Nee, hij helle dik. 18,80 meter sperste eruit. En dan heb hij stip op nummer 1 op dit stuit bij de junioren. Op de tweede plak Freek Kramer met die Santje 91. En op de derde plak Santje 90 voor Ricardo Vaai. Ja, en Theo Hopma, die weet dat het erop zit. Sneu van de man uit Haas. Die het zo vaak goed is op NK. Zo volle medailles helle had in het verliezen. Die moet nou toch articuleren. Wel haar beste afstand van vandaag. Maar het is een wedstrijd op hoog niveau in die damesgroep. Dus moet er de 55 van Wendy Helmers overtroffen worden om een plek in de finale af te dwingen. En Wendy zelf is nu aan zet op die 55. Al zo veel. Want 16 dat kan zijn ook. En dat heeft ze ook al 2 keer gedaan dit seizoen. Waaronder 1 keer op de nationale manifestatie. Die won ze dan ook daarmee met 16 meter en 24 centimeter. Beste toerprestatie 16 meter 48. Persoonlijk record 16 meter 80. Dus het zijn allemaal wel afstanden die deze rustige IJsselstijnse zou moeten kunnen hebben. Maar goed, ja, dat zijn de beste vuurlui die in bal zitten. Laatste kans voor. Ja, en dan groeit de spanning natuurlijk naar de climax. Want alle deelnemers binnen al maar hun derde en laatste sprong dwaande. En dus kunnen we dadelijk opmeiden hoe de verschate finales eruit jongen. Digitale marketing. Wendy Helmers voorlopig op het derde plak. Met 15,50 meter bij de vrouwen. Eerst zullen we even bij Richard van Bemmel. Die stier op het zesde plak, verbetert hem net. En die is dus wist van geen finale in elk geval weer. Wendy Helmers, voorlopig op het derde plak. Kan die nog een verbetering trofieren? Nou, het komt weer in diezelfde buurt. Ik denk net dat het verder is. Dus die maat maar even afwachten wat Bigelix Marit van der Wal nog docht. En een Klaske Nota. Maar ook een Heske Galema. Spannende groep, die categorie vrouwen. Maar op dit stuit 3 Hollandse dames erin. En de Friese dames dus alle keer in een wachtkamer. Ja, Rian Baas. Kan die hem nog mengen in het finale geweld? Oeh, nee. Dat gaat mis. En dat maken we echt rustig een hele grote verrassing nemen. Want die had dit seizoen zijn hele klassement ik vol met dikke 20 meter sprong. En nou net eens in de finale, net eerst bij de beste 5. Dat zal een grote teleurstelling wezen. Het wordt uitermate spannend, ook voor Huske Galema. Op dit moment op een 5 positie. Ze weten dat ze voorbij die 15,50 meter van Wendy Helmers moet. Om zich te plaatsen voor de finale. Voorlopig te plaatsen voor de finale.
Bij de senioren natuurlijk, de eerste plek gaat Brandsma. Die 20,85 meter springt. Ja, kenners hier die zeggen, het is niet goed voor de titel, maar er zijn meer verrassingen. Met de senioren, die allemaal. Ja, spanning dus in alle categorieën. We hebben melden kennen dat Hannes Carion nog altijd op een derde plek staat. Wouter van Midden in de eerste groep op een tweede plek zelf staat. En de leiding daar is voor Nart Brandsma. En Rutger Piersma, ja, die weer vierde en die verbetert hem net. Dus daar kan ik een cross throw. En hij is toch wel een van de Friese favorieten. Dus dit moeten we echt wel een verrassing nemen. Hij strandt mij een afstand van centimeter 40. Wilst de nummer 3 positie op dit stuit centimeter 90 is. Hiske Galema, de nummer 2 op het Oranje FK. Kan zij haar nog melden in de top 3? Had even zo'n leerlingsteam met die 15-0 traaien. Ja, daar ben al 4 vrouwen die omheen hebt. Dus het moet echt richting de 16 meter. Wil je hier nog meedoen? Hiske Galema, na 1 keer recht toegaan. En kan ze de hechte nou wel krijgen. En nou, ik denk net dat het 15 hele meter is. De drompel afstaan van Wendy Helmers. Meestal zie je het wel onder reactie van de Liepers zelfs. Ze had het wel terug, het is te min. En dat is toch wel een teleurstellingje. En wat kan Isbrand Galema? De man die dit hier echt al meer als 20 meter 40 leepte. Krijgt hij nog een afstand op papier en gaat hij meedoen. Kan die nog een keer jocht hoor? Isbrand Galema. Oeh, kinderen maar jocht krijgen, kinderen maar jocht krijgen. Oeh. Hij baalt. Hij baalt. Want het is wel een dikke 90 meter. Maar ja, 90 meter halve. Dat is op dit stuit de nummer 5 positie. Nota bene van Jacco de Groot. Ja, hoe vreemd kan erin hè? Ik weet niet dat het genoeg is. Het wordt ook zijn laatste sprong, want de finale gaat hij niet halen, maar het is wel zijn beste sprong die hij laat zien. Hiske Galema kwam tot 15 meter 15. En hebben we hier dan een blessure bij Daniel Kluistra. Die komt ongelukkig in het zandbed. Hij komt tot de jongste deelnemster in die groep, debutante. Maar heel erg goed geweest. Isbrand Galema, 19 meter 15. Dan staat hij daarmee op 19 meter 15 betekent dat Isbrand Galema 4 centimeter verder is als Jacob de Groot. De Nederlandse recordhouder. Maar Jacob de Groot mij natuurlijk nog een keer. Maar voorlopig staat Isbrand Galema op het 5e plak. Wil ze nog melden kennen dat Hiske Galema haar nog wel verbeteren naar 15 meter 15. Maar ze blijft daarmee op het 5e plak staan en is dus uitschakelen goed. Gewoon te zorgen dat ze droog en heel huid aan de overkant komt. Nog een bemoedigend woord van Peter. Ja, broer en zus Overbeek. Voorlopig. Allebei zij hij jongens. Ja, en dan staan er een broer en een zuster op de skansen bij de junioren en bij de vrouwen. En bij de topklassers zeggen we Erwin Timmerarens. De man van het prachtige PR van 21 meter 33. Die nog net plaatst is voor de finale. Te domineren. En die ook de nodige titels wist te winnen. Was ook de sterkste springer bijvoorbeeld op de tweekant. Erwin Timmerarens. Ja, het is alles of niks. Kan hij het nog 1 keer opbrengen?
Hij miste de NWM-finale, omdat hij van de sneun vanwege meer waar troskoot weer naar de snijn. Maar de wedstrijd gaat door. Erwin Timmerarens. Staan zenuwen. Dat En kan hij dan nou nog wat del zetten? Daar lijkt het wel op, ja? Erwin Timmerarens? Ja, zeker. Zeker, dit is een hele dikke 9 meter. En dat betekent dat... Isbrand Galema. Oh, zullen zijn bij de junioren. Jan Teren Nauta. Pakt hier dan de koppositie hoor. Hij had het natuurlijk in de bouten. Hij kan heel vier. Maar hij docht hier een onval op de koppositie. Klaske Nauta, is dit dan de laatste sprong op het NK of komt er nog wat achterom? Nou, ik denk dat het te min is. En dan betekent dat de Friese kampioene geen finaliste is op het NK. 3 centimeter bij Mike Baks. En zijn, ik denk dat hij een heel eind is. Op weg naar de finale. Jan Teren Nauta. 19 meter en 6 centimeter. En dan hebben we ook bij de junioren een nieuwe leider in de wedstrijd. En weet Ricardo Fay dat hij verder moet springen dan 9 meter en 6 centimeter voor Jan Teren Nauta. En dat betekent dat hij de nieuwe leider is bij de junioren. spannend dus bij de junioren. Wilst Erwin Timmerarens 9 meter 60 noteerde. En daarmee vierde stiet. Want nog altijd hier weer dat eerste blok. Wouter van Midden en Hannes Carion, die beide oer de 20 meter kwamen, die staan 2 en 3. Nart Brandsma is de nummer 1 met 20,84. Dan dus Erwin Timmerarens en de nummer 5 positie op dit moment is voor Mike Baks, mijn jongetje, 64. Maar Isbrand Galema is dus uitschakelen. Maar Sietse, ja, die zal zich ook veel minder in die top 5. Die brengt op dit moment de 1964 van Mike Baks. Met een persoonlijk record van 2067, ja, dat is bijna een meter verder. Dan moet dat zomaar kunnen. En dan hebben we bij de junioren dus in 1 de nummer 1 en 2 en 3 Terwijl de vlaggen staan. gaan Met Dus Jan Teren Nauta, Bobby Zwaagman en Freek Kramer. Maar Ricardo Fay, die mij nog een keer. En wat kan Sietse Bokma? Nee, die kan net meedoen deze keer op dit NK. Hij gaat erin en blijft hekje op een 13e plak met 18 meter 9. Erwin Timmerarens een vierde. Wouter van Midden staat met zijn prachtige player. Nog steeds tweede, dus die gaan we zeker weten. Terugzien in de staat op een zekere tweede plek op dit moment. Dus weet je al, verzekerd van die finale. Die kan dus nu maximaal knallen en een aanval doen op die leidende positie van Fabienne Overbeek van 1605. Ja, zij weten dat ze niet meer uit de finale genomen worden, dus eigenlijk is dit een... Ja, en bij de vrouwen dreigt het een heel Hollands feestje te worden. 1 Fabienne Overbeek, 2 Dempsey van Rooyen en 3 Wendy Helmers. Wat doet Dempsey van Rooyen nou? Nee, verbetert dan net. Blijft voorlopig op het 2e plak staan. En weet dat er nog maar 1 deelnemer achter haar aankomt. Marit van der Wal. En wat doet Ricardo Fay? Nee hè. En dat is een enorme verrassing. De man met het PR van 20 meter 20 net in de finale. En dat betekent dat de juniorenfinale en dus ook het podium louter besteedt uit Friese leppers. Te weten ontnota Jan Teren Nauta, Bobby Zwaagman en Freek Kramer. De volgorde die is nog net helemaal eens. Voor de senior is dit de kloppe afstand tussen 1964 van Mike Baks. Goh, en wat zal de trolle holle omgaan van Jacco de Groot? Die staat klaar voorzien. Mogelijk laatste optreden hier in Jaarsveld. De grote favoriet. Groot artikel in de krantenjoert. Hij komt hier natuurlijk maar voor één ding. De winst. En mij zien staat van het eerst maar dat ik kennen. Maar ze zullen maar weer zelfs een afstand als gewoon 21 meter. Is zelfs voor een 22 meter lepper net een makje. Alles of niks voor Jacco de Groot. Maar ik hij het heel vaak zien
dat hij pieken kan op juiste momenten. Jacco de Groot, zijn tweede NK-sprong en kan hij het dan nog zien laten? Blikskater, kan er het nog of net? Ja, verdikken. Daar is hij. Onvoorstelbaar, hè? Wat een keustenaar in die stok. Eigenlijk alle leppers hier nou scheefgang en te wetter, maar hij doet de juiste correctie. En zet je de 4e sprongdeel van de Medje ontnota. Wat een topper ben je dan. In de allerlaatste sprong. Te manoeuvreren dat hij toch nog redelijk recht over gaat. De afgelopen woensdag sprong hij hier wel 21 meter en 56 centimeter. Een nieuw record. En dit zou dus ook wel eens 21 meter kunnen worden. Ik denk dat het is. 21, 31, ja. Ja, Jacco de Groot, die liet het even zien. Adel verplicht, nou hij doet het mij verven 21 meter en 31 centimeter. Mij verven de nummer 1. En eigenlijk haast alle deelnemers die het nou nog in beeld binnen voor die finale, moeten een heel dik PR springen om daar nog heen te komen. Nou, we kijken naar Mark. Wat zou is de... Nog plaatsen voor de finale. Ja, de grote moest. En wat is Marit van der Wal? Ja, die meldt haar toch nog in de finale, hè? 16 meter lijnen, die is sowieso verder als die 1550. Wendy Helmers leidt eruit. Maar hoe vier is het? Kan ze de koppositie nog voor de loer nemen? Of is ze nog tweede, of zelfs nog derde? Maar in alle geval is Marit van der Wal toch nog finaliste. En nu Freek Kramer gaat geven en gaat te snel. Nee, Freek Kramer die weet, ik zit al in de finale, ik ben al derde. Die Santje 91 neem ik wel mee, maar dat is toch niet genoeg. Nee, die spaart hem voor nog 2 hele mooie pogingen in de juniorenfinale. Ja, en naar Bransma, die maak ik nog een keer. Stier krijgt nog een kop, hè? Met die 2084, maar stiert nou gewoon tweede. Ja, het laatste NK hier in Jaarveld kopte RTV Utrecht het Hollandse drama. Nou, dat is het nu zeker niet. In de meeste categorieën gaan ze vers 4 aan de leiding. 21 meter 31 voor Jacco de Groot. Zodat alle 4 titels naar Friesland gingen. Wilst hij op een web stieren. En Nederlands record door waar het allemaal werd gesprongen. De eerste sprong. Het kenmerkt de grote kampioen dat ze er stenen op de momenten dat het mat. In het begin al zei, Nou, dat die Jacco de Groot. hier naartoe gekregen vanmorgen. En wat is het antwoord voor Nart Bransma? Wils we nog even melden kennen dat bij de vrouwje Marit van der Wal met 15 meter 95 het tweede plak genomen had. Nart Bransma, degelijke sprong, maar hij verbetert hem net. Nee, hij gaat als nummer 2 de finale in. En daarin had er een dik persoonlijk record nodig om Jacco de Groot te passeren. Nadat we hier de laatste sprong hebben gezien van... Ja, er zal nu een pauze zijn waarin even een sanitaire stop gemaakt kan worden. Waarin volgens mij ook de loodjes getrokken worden om te bepalen wie er mee mag met die ballonvaart. En daar mag je ook nog iemand meenemen. Kwartetspelers ook nog te koop als ze al niet uitverkocht zijn, want het wordt wel een hebben dingetje natuurlijk. En, Nou, geweldig. En daar ben ik wel blij om, want het was natuurlijk wel tijdens de pauze zal het 21 meter zandbed ook 31. gevreesd worden. Ja, er En is gaan we ons opmaken voor de finale van het Nederlands kampioenschap 2017. Flink dat afgelopen 27 augustus 2011 bij het Nederlands kampioenschap in Linschoten. Die kwam goed op 21 meter 51. Schandrecord is hoog. Sprong Jaco af. ken jou wel gevonden. En hij bracht hem op 21 meter 56. Hij Draai, hè? Ik ben helemaal slapen.
Hamstring is dat is veldwerk. Echt waar. Dus je blijft alleen draaien.
Ja, wij hebben weer geluid en ik heb het gevoel dat wij binnenkort, heel binnenkort zelfs, je kunt erop wachten, gaan beginnen met de finale. En ik zou eigenlijk aan de finalisten willen vragen om zich, nou we zijn nog niet klaar met het frezen van het zandbed, maar zich over 5 minuten, is dat een heel gek voorstel om over 5 minuten op de schansen te gaan staan? Ja, de finalisten weten het al wel hoor, maar ik noem toch even de namen. Bente Vlas, Femke Rispens, Davy Grootheden, Dickie Verrooyen, Marit van der Wal, Fabienne Overbeek, Wietse Nauta, Jarig Wijnstra, Reinier Overbeek, Frederik Kramer, Bobby Zwaagman, Jan Teerden Nauta, Erwin Timmerarens, Hannes de Jong, Wouter van Mindenaar, Brandsma en Jacob de Groot. Vraag over 5 minuten op de sas. Dan stellen we jullie even heel kort voor en dan gaan we los. Oké? Momenteel worden de loodjes getrokken voor de ballonvaart. Dus ik zou zeggen, ga eventjes met je loodje langs bij het punt waar de trekking gedaan wordt. Dat zal wel hier naast de commentator zijn. Want op het moment dat je er niet bent, wordt er een ander loodje getrokken. En zit je ernaast. Letterlijk en figuurlijk. Dus de loodjes worden getrokken nu. Ga even kijken of dat jouw loodje prijs heeft, want dan mag je de lucht in. Met een partner naar keuze. Kan ook nog spannende situaties opleveren. Van de loterij. We hebben in de planning dat we vanavond, nadat de springactiviteiten hebben plaatsgevonden en de prijzen zijn uitgereikt, dat er een heuse luchtballon hier op het terrein de Zalfsteken de deur ingaat. Ik ga over tot de trekking. Ik ben notaris, Benita Velen, notaris hier in Lopik. En we gaan 4 loten trekken. Iedereen die een prijs gewonnen heeft, kan zich hier bij de ontvangstparasol melden. Die mag ook iemand naar zijn eigen keuze meenemen om in de ballon omhoog te gaan. Mocht het weer om wat voor manier dan zo zijn vanavond dat de ballon niet de lucht ingaat, dan zijn er op het loodje 2 alternatieve data aangegeven dat de ballon op een ander moment omhoog gaat. We hopen dat dat niet nodig is. Ik ga over tot de trekking van 3 loten. Loten zijn geteld. 4 loten mogen het worden. Er kunnen 4 keer 2 mensen de lucht mee in. En het eerste lot wat ik ga trekken is het lot met het volgende nummer. Dat is het lot met het nummer 00141. Het nummer 00141 is een winnend lot en kan zich melden bij de ontvangstparaplu hier naast me in het begin van het terrein. Dan ga ik over tot de trekking van het tweede nummer. Het tweede nummer wat vandaag prijs heeft, is het nummer met het lot 00267. 00267. Dat nummer heeft de tweede trekking. En het derde nummer 00149 heeft ook prijs. Mag iemand meenemen naar zijn keuze. En het laatste nummer wat getrokken heeft en vanavond hopelijk de lucht weer in kan. 00179 00179. Ik hoop dat die 4 mensen met iemand van hun keuze hier op het terrein zijn en ze kunnen gaan verheugen om vanavond de lucht in te gaan. Dankjewel en met dank ook aan de sponsors van Leeuwen, autobedrijf uit Waddinxveen en van Hadelkamp uit Montfort. Dankjewel. Papier onderzetten. En ik ga nog niet. Dan bij de vrouwen, ik zie dat het 71 dat het vrij Hollandse vrouwen in de finale van de zon. Dat is maar het van de
moest boven de 50 springen. Ze sprong 54 dat komt helemaal uit in de finale. Inzicht voor Roy in de tweede met 53. Maar de ultieme finale sprong een Volta even die kan in de voorronde. Ik denk door een finale van Edderweg. Frans de Frans Janne van Hogerbeek naar 16-0-10. Dat is in de eerste sprong. Het is nog even schot. Dadelijk beginnen we maar de finale. Als de rapper mooi nog wat spannend wordt. Dus dat zul je al in beeld. Singapurese televisie is hier voor opnames. De Franse toeristen zijn in Brood en Hamburg. En de lokale is wel de Kouwlast. Moet wel en je gaat los. Misschien ze denken pauze. En inmiddels staan de finalisten opgesteld op de punt van de stand. Allereerst gefeliciteerd, want jullie hebben het dan toch maar geschopt tot de finale. Sommigen hadden dat wel verwacht, sommigen hadden erop gerekend en sommigen staan er tot hun eigen verrassing en met ontzettend grote vreugde. Wij gaan zometeen, ben jij zover Hans, de finalisten aan u voorstellen. En we beginnen met de meisjes. En dat doen we dan met Bente Vlas. Vorige week sprak ik haar vader en die zei van nou, die is geen levensbezorger bij het vuurjeppen, maar ze bedenkt zich vandaag, plaatst zich als derde voor deze finale. Dit is seizoen 7 titels. Deze VWO-studenten van het Bogerman College in Sneek met een persoonlijk record van 1493. En ooit Fries kampioen en Nederlands kampioen bij de jeugd, Bente Vlas. We gaan verder met de jonge dame uit Niehoven. Ik heb het in het commentaar al gezegd. Zij zet het spel op de wagen met een tweekant. Sprong naar een prachtig persoonlijk record. Dat deed ze nog een keer toen iets over. Bij Kennisleppen in Burgen. 15:02. Ze is nog heel jong. Ze mag nog een aantal jaren bij de meisjes. Femke Ristus Niehoven. Ze is Jaarsvelds hoop in bange dagen. Verbeterde het Hollands meisjesrecord. Zilver op de NFN. Zilver op het NK. Tijd voor goud voor Demi Groothedde. Zij is regerend Nederlands dameskampioen. En zij zal haar huid ongetwijfeld duur gaan verkopen. Wist dit seizoen ook het schandrecord hier in Jaarsveld te verbeteren. En gaat toch voor haar zoveelste titel natuurlijk Dinky van Rooyen.
En als we het dan hebben over de dame die een opbouw in de wedstrijd had, 3 keer over de 15 meter en zich op een keurige manier geplaatst voor deze finale, de Nederlandse recordhoudster, de klassementsleidster in Friesland dit jaar, de chemiestudenten van het verhaal Larenstein. Ze won maar liefst 15 titels dit seizoen in de Friese competitie. Zoals gezegd, de regerend Nederlandse recordhouder met 17,58 meter, Marit van der Wal uit Heidenschip. In de damesgroep is een groentje. Ze komt net kijken, maar verbaast iedereen met een uitstekende 16 meter sprong. Groen en goud is dat de winnende combinatie vandaag voor Fabienne Overbeek. Ja, en wij zagen dat natuurlijk allemaal gebeuren tijdens de nationale viermanifestatie. Reinier Overbeek, maar we zijn toch heel trots en blij dat we 2 finalisten hebben bij de jongensgroep. Op de 3e plaats geëindigd Wietse Nauta. Dit jaar geslaagd aan het Bogeman en hij gaat bouwkunde studeren en hij draagt met trots het Friese leidershirt. Hij wist 15 dagtitels te pakken in de afgelopen competitie in Friesland. Dus met trots finalist hier Wietse Nauta uit Elst. En dan de regerend Fries kampioen, Jarik Wienstra. Hij wist dit jaar zijn persoonlijk record aan te stellen tot 18,69 meter. En dat deed hij in Burgen op 5 augustus. En hij is, zoals gememoreerd, regerend Fries kampioen. Laatste jaar bij de jongens, Jarik Wienstra uit Tjurn. Van alle wedstrijden die hij dit seizoen sprong, won hij er 3 niet. Maar wel in het Heidenskip, waar het thema was Romeinen. Een bekende Romeinse of Latijnse spreuk is Veni Vidi Vici. Kwam, zag en overwon. Dat deed hij in het Heidenskip met een nieuw Nederlands record van 19,81 meter. Wordt hij ook de nieuwe Nederlandse kampioen? Reinier Overbeek. Ja, dat kwam hier nog een beetje blauw. Dat betekent dat wij 3 finalisten hebben bij de junioren. Op de eerste plaats, tenminste de eerste die gaat springen, is daar Freer Kramer uit het Heidenskip. Dit jaar goed voor 8 titels en ooit won hij ook de NFM-titel bij de junioren. Hij is student mechatronica aan het ROC en zoals gezegd eerder heeft het gewoon zijn genen, zoon van Edwin Friesma en Ronald Kramer, allebei 2 oud-vierjaars. Freer Kramer het Heidenskip. Dan de Pietje Bel onder de vierjappen, Bobby Zwaagman. Dit jaar sprong hij maar liefst 19,99 meter, nieuw record in Burgen. En hij is regerend Fries kampioen, ook dat deed hij met keurige 19 meter sprong, 19,52 meter. Bobby Zwaagman uit Elst. En het krachtpunt stuurzang, Jan Terenauta. 19,56 meter sprong hij op het chemische. Ja, hij moest zich meten met de senioren, dus hij wilde graag voor de chemische te gaan. Die moest hij helaas laten aan naar Brandsma, maar hij heeft een verdienstelijk chemische hebben dit jaar. Jan Terenauta, Rust. Ik ben blij dat ik ook weer wat mag zeggen. Hij won bij de senioren 12 wedstrijden in een bijzonder sterk deelnemersveld. Het sterkste deelnemersveld dat we ooit gehad hebben bij de Volksbond Holland. En nu is hij op jacht naar een nieuw persoonlijk record en naar zijn eerste seniorentitel, Erwin Timmerarends. Dit jaar zet hij zijn persoonlijk record aan. Met maar liefst 20,54 meter. Dat deed hij op de nationale viermanifestatie. Een keurige afstand daar. Deze klompenmaker, ja, en niet alleen klompenmaker, hij studeerde ook aan de Academie Minerva en deed daar beeldende kunst en vormgeving. Een cultuursnuiver tuurzang. Naast het Klompenmuseum nu bezig met de inrichting van een heus viermuseum. En als outdoor manager gaat hij natuurlijk ook bezig met de Vier Experience op zijn eigen schans in Noordburgen. Hannes Scherjon. Hij heeft als doelstelling 20 meter en NK springen. Maar niemand had gezegd of bedacht
dat hij die 20 meter op het NK zou moeten springen. Dat moest ook niet, maar hij deed het wel. Fantastisch, het wordt gewoon een groot feestje voor hem, deze finale. Wouter van Midden. En dan de koning van Burgum dit jaar. Ja, en dan zien we dus op voor de absolute climax van het vierlepseizoen voor wat betreft het Nederlands kampioenschap. Want alle finalisten binnen bekend. Ik neem ze even mij terug. Bij de Famkes, Bente Vlas als nummer 3, 73. Femke Rispes als nummer 2, 1479. En op de eerste plek Demi Grootheden met 15,62 meter. Bij de vrouwen, Ian Friesin, Marit van der Wal, 15,94 op de tweede plek. Dat weer 2 centimeter verder als de regerend Nederlands kampioen Demphy van Rooyen. Maar dat weer minder 4 als de koprenster Fabienne Overweek met 16,05. Bij de jongens, 2 Friese deelnemers. Witsenauta 18,03. Jarig Wienstra 18,33, maar daar is de grote favoriet. Reinier Overbeek met 19 meter Santje. Bij de junioren alleen maar Friesen, opmerkelijk genoeg. Want de regerend Nederlands kampioen Ricardo Fay helle de finale net. Dat die Wolfried Kramer met Santje 91. Bobby Zwaagman was tweede met 18,80. En Jan Terenauta staat voor eerst op het bopperste treedje met 19 meter 6. Ja, en dan hebben we nog 5 senioren. En daarin 2 Friesen. Hannes Carion op het vierde plak met 20,27. Dat weer verder als Erwin Timmeraars die nog op het nipperke in die finale kwam met 19,60. Wouter van Midden leert een nieuw persoonlijk record van 20,39 en staat daar voorlopig mee op het tweede plak. Naart Bronsma, die staat op plak nummer 2 met 20,85 meter. En Jacco de Groot, de grote favoriet, flikte het in zijn derde en laatste voorrondesprong. Hij liep helemaal uit koers te gaan en net in de finale te komen, maar squadde de polsjocht, klom hem uit en landde naar 21 meter, 31. Dat is de te klopje afstand hier op het NK in Jaarsveld. En dat betekent automatisch dat alle finalisten in de topklasse een dik nieuw persoonlijk record liepen matten. Willen ze hier de Nederlandse titel pakken. Nou, er is nog van alles mogelijk. Dus 2 Friesen in de seniorenfinale. 3 in de juniorenfinale. 2 in de jongensfinale. 1 in de vrouwensfinale en 2 in de famkesfinale. Maar op de meeste plakken uit zijn de junioren staat er een Hollander op nummer 1 voorlopig. Dus die binnen op dit stuit spekkeper op het NK in Jaarsveld. Bij de Famkes, Bente Vlas. En kan die dan direct een onval doen? Nou, het dreigt al even. Maar nee, het zit er nog net in. En zij houdt nog 1 kans op die Nederlandse titel in haar laatste finale sprong. Bij de senioren. Erwin Timmeraars, dat is een jongen die 20 meter lopen kan. En die begint aardig, hè? Die begint aardig, maar zocht ik dat het blauwe baltje een heel eind voort leidt. Dus weet dat het net genoeg wezen zal voor een podiumplak. Nou, die juniorenfinale, dat is natuurlijk een interessant gegeven. De 3 sterkste Friese junioren van dit moment. Oeh, denk je Witsenauta en kan hier joch trokken in? Oeh. Oei. Hij gaat een heel lijn uit koers en dat betekent dat de meter heel gauw aan de kant mat. Maar ik vrees dat hij te kwart komt. Om die voorlopig winnende afstand om te vallen van Jan Terenauta, die 19,06. De volgende, dat zijn Femke, Jari en Hannes. De water gegaan en zij wordt nu gevolgd door
Femke Rismens. En ja, die zal het nieuw-persoonlijk moeten springen. Maar ik heb het al eerder gezegd deze middag, het is niet onmogelijk om Nederlands kampioen te worden. Absoluut record is nu 15-2. Dus we nog melden kunnen dat Erwin Timmerarens daar 19 meter 69 kwam. Dat weer 2 centimeter verder als zijn voorronde prestatie, maar hij bleef ermee op het 4e plak staan. Te bedreigen, 18 meter 19, maar zoals je zegt, een sprongbedreiging, dus die is nog niet uitgesprongen en heeft nog 1 kans te gaan. Hannes Carrion, ja, 2027 in de voorronde. Eerst kijken we naar Femke Rispens. Femke Rispens, kan die nog eens een keer een klappermeidje? Dat lukt er. Oeh, verdikke, daar pakt ze mis boven in die stok. Want wat leidt die op koers is. Oh, dit weer wel heel sneu. Ik zou zeggen, de pols op hetzelfde plak. Verder alles hetzelfde doen. En een wegaansprong zonder misgreep. Dan komt zij echt richting die 15 meter. En dus richting de haardprijs. Wat kan Hannes Carrion? Nee, die gaat echt uit koers. Nee, hij zocht het zelf al. Het zal in deze sprong net waren. Maar die 2027 is wel een van zijn betere sprongwest dit seizoen. Waarwit had hij nou bewaren voor het toetje van de finale. Ja, en bij de jongens zeggen we straks Wietse Nauta, 18 meter nieuwentje. Dat betekent wel een verbetering van zijn voorrondesprong. Maar nog altijd de 3e plak. Jarig Wienstra, de 2e met 18:33 nog. En die maar uit de slof zitten wil hij Reinier Overbeek voorbij. En dat is ook wel goed dat we elkaar een beetje in evenwicht houden. Want ook voor de ontwikkeling van de sportconcurrentie zorgt ervoor dat de prestaties omhoog gaan. Wils Femke Rispens niet correct. Ja, Maitro die misgreep, maar tot 14:50 kwam. Maar die weer echt onderwijs dik naar die 15 meter. De jarig Wienstra. Kan die nog een keer pieken? Oeh. Ja, het ben millimeters dit er te kwad komt om die Pools oeren derde punt te krijgen. Het scheelt maar een heel beetje, maar het is wel een weerpak. En dus had jarig Wienstra nog 1 sprong oer om een onval te doen op die topafstand van Reinier Overbeek, die 19 meter zandje. 19 meter en 17 centimeter. Een kampioenschapsrecord. Ja, hij zou dan nog wel... Ja, Demi Groothedde, nog altijd de koprenster met die 15:62. Ja, die let deze slag rennen. Ze wordt denken, hè, nog 1 sprongje en dan hoop ik voor het eerst Nederlands kampioen te wezen. Zonder risico's haal je de top niet. Maar voorlopig steekt ze nog altijd om een kop. En moeten de beide oren vooral je dikke PR springen om haar voorbij te gaan. Wouter van Midden zit toch weer goed in de stok hoor. Wouter van Midden, de man van het prachtige nieuwe PR. Die zet de eerste regen hier even onder water. Met een onvervalst bommetje. Groot succes. Nee, Sindijk is sowieso meer steken. 20 meter 39 voorlopig op een bronzen medaille staat er. Maar de wedstrijd is nog niet over hè. En ik hij mij nog 1 keer in hij. Reinier Overbeek ook trouwens. 19 meter 17. Zandrecord is 4 centimeter verder. Demi Groothedde 11 meter 3. Afstandje voor de statistiek. En we gaan daar kijken naar Dinky van Rooyen. Die, nou ja, het zit allemaal dicht bij elkaar. 13 centimeter verder. En de zaken staan er weer heel anders voor. Dinky die toch in haar carrière al wat titels gewonnen heeft. 4 keer Nederlands kampioen. 7voudig Holland kampioen. Hobby zegt turnen. Reinier Overbeek. De Grutske koprenner bij de jongens. Verliezen hier al Nederlands kampioen. Kan hij zijn titel hier prolongeren? De slechte generalen die
Zit er weer heel aardig in, hè. Goh, die springt zo makkelijk. Ja, gaat wat scheef. Uit koers en zodra je zo ver uit koers gaat, kan je eigenlijk al gezien. Dan kom je nog wel. Maar voorlopig zet hij een formidabele serie deel met alle keer dikke sprongen Op een heel hoog pijl. oer de 8 meter of zelfs oer de 9 meter. Maar hij verbetert hem net Bij hier Overbeek. En het is nog niet en blijft wel koprenner. de junioren. Eerst kijken we naar Bransma bij de senioren. Ja, naar het Bronsma. De man Die weet waar er rond hij is. ja, zich tot 21.09 had er achter zijn naam staan. Dat moet 21.32 worden om de leiding te nemen. in de meterstroom. We dachten dat we in een diep gat zouden vallen na Bart Helmholt en het vertrek van Orne Galema. Als potentiële 21 meter springers in de reguliere wedstrijden. Maar naar Bransma, die redt ons al Friesen. En ook hij wist dit jaar die prachtige grens van 21 meter te passeren. Kan hij in de aanval op die 21-31? Dat zou een nieuw persoonlijk record betekenen, maar zeg nooit nooit. Naar het Bronsma. Zijn eerste finale sprong. Kan hij direct die afstand aanvallen? Kan hij direct die afstand aanvallen? Hij gaat... Oh, verdikke, hij gaat wel scheef, maar... Dikke, wat... Ja, daar baalt ervan. Wat wie er gebeurt dat dit recht west weer. Demphy van Rooyen. Ook een prodedreiging erin. Oh, die komt echt te kwad weer. Nog correct voor die 16 meter lijnen. Maar de spanning in die vrouwensgroep is om te snijden. Want die vrouwen zitten alle keer op een centimeter of 10 verschil van elkaar af. 12 centimeter om correct te wijzen tussen de nummer 3 en de nummer 1. 20 meter 50 naar Brandsma. Dat is de boodschap ook aan jou. Ja, naar het Bronsma. Hier al 2085. Komt nu tot 20 meter 50. Dat hij natuurlijk alles ermee te krijgen dat hij zo 4 uit de richting ging. Maar als hij nog eens een keer deze hechten krijgt en recht gaat, dan kan er een aanval doen. Drijven zelfs naar tot extreme resultaten. Eerst Freek Kramer. Hij houdt het niet recht. Freek Kramer. Laat hem ook lopen. Ik lest van de Hudde Sidwien zal ik het. Nee, die bewaart het ek voor de laatste sprong. Wilst Demphy van Rooyen is correct tot 15 meter 81 kamer. Nog eens even onjouwd hoe hoog het niveau leidt op dit stuit bij de vrouwen. Ze blijft daarmee treden staan. Jacco de Groot. Hier hij Die springt op de middelste stand. Bobby Zwaarman. Ja, hij schoot al geweldig uit de vlog met die 1880. Maar met een nieuw persoonlijk record. Dat hij in Burgensprong dit jaar van maar liefst 19,99 meter. Kan hij nog zomaar een bedreiging zijn hoor voor Jan Terenouda. Die tot nog toe als enige junior over de 19 meter. Ja, en wat kan Jacco de Groot? De man die op het nipperke de finale helpt, maar won mij 4 uit de eerste afstand, namelijk 21 meter 31. Misschien wel het kampioenschapsrecord. Kan die hier nog verder? 21,51. In linkschoten 2011. Het NK-record Toen nog opgeplust. staat altijd nog Afstanden op 21 meter 51 op naam van Bart Helmholt. gaat de uitdaging aan. Hij heeft het lef. En als er iemand is die dat ook kan op dit stuit, dan is het Jacco de Groot. Neer te zetten. Kan hij dat 2 keer doen op één middag? Die 21 meter. Jacco de Groot. Oeh, ja. Daar gaat er weer, hè. Oeh, wat dit. Fantastisch! Hij gaat wel heel fier. Hij verbetert hem. Maar het is geen 22 meter. Maar wat een atleet is deze man. Dit is de man waar momenteel geen maat op staat. Maar Van der Waal kan hier een aanval doen op die vrouwelijke afstand. Nee, op deze keer nog net. Dit is de man waar momenteel geen maat op Ja, staat. de finale is echt los hier in Jaarsveld. Want daar is ook al Bobby Zwaagman. En wat kan Bobby Zwaagman? Die zit ik heel heeg in de stok, hè? Heel heeg in de stok, maar hij komt er kwad. En daar is de afstand. Maar de spanning. 21 meter 57. En dan Jacco de Groot, 21 meter
71, als ik het goed verstaan ha. Fabuleus. 21 meter 57 voor Jacco de Groot. En dat betekent dat hij nou echt het Nederlands record had. Voor wat betreft op een NK. De vierste afstand ooit leeft op een NK. Hij neemt dat oer van Bart Helmholt. En wat had die man dan een fantastisch ier achter de kiezen. Eerst al dat Nederlands record van 22 meter en 21 centimeter. En nu ook het NK-record. Het kan niet kapot. De Nederlandse kampioen. En nou, het is al op te halen bij de muntverkoop. Dat is ik dan net verbeteren naar de eerste finale sprong. Soms de telefoon kunnen sommige mensen niet leven, dus die zullen er al achter zijn. Maar op te halen bij de muntverkoop. Even de laatste Sievers mooi pakken. Dat blijkt weer opgelost. Maar gaan door met de wedstrijd. Het sprong op achterklein. En Barend van der Mol, die maakt in de finale. Die Demi van Rooyen en die Fabian Overbeek. Jan Terenauta, kan die nog een verbetering trofvieren in zijn klassement? Nee, voorlopig net. Zie het wel dreiging, maar hij gaat te vlug hoor. Kan dus de top net bereiken van de stok. En Wit, ik zit nou nog altijd op nummer 1, maar er komen nog 2 klasbakken achter me aan. Dus het wordt nog even spannend. Die Jacco de Groot, heel groot artikel van hem in Ja, dit ziet er weer goed uit, ja. Maar het is net 4 genoeg om de koppositie te versterken. Fabienne Overbeek. Maar ik zei Wit, ik ben nog steeds nummer 1. Dus ik zit voorlopig op rozen. Zou mijn collega commentator Jan Tigelaar zeggen. En zo is het maar net. Wij gaan beginnen met de tweede ronde. De senioren heeft Erwin Timmerarts alle tijd gehad om zijn polstok precies op het goede plekje te zetten. En nou, hij heeft zich weten te verbeteren met 2 centimeter. 1967 naar 1969. Maar de verbetering die hij in zijn hoofd heeft, ziet er anders uit. Dan komt er toch een 21 meter bordje te staan. En ik denk dat hij als eerste sprong. nou een scorebord, toch is het waar. Oh ja, dat is steeds nou ik ja. Wietsenauta, die zit nog zijn sprong met behoorlijk wat dreiging. Hij gaat het nog een keer proberen, hij gaat er nog een keer tegenaan, voor meer dan 100%. Maar eerst dus. En dan komen we nou dan in de absolute slotfase van dit NK 2000 Santje. Want alle finalisten maken nog 1 keer. 1 keer een gooi doen naar de 4e afstand van de dag om Nederlands kampioen te worden. Nou, in de laatste voorronde sprong in de finale hadden we nog helemaal niks. En na de wedstrijd hadden we 2 Nederlandse titels en Nederlandse records. Erwin Timmermans die zocht dat het voor hem het joert net is. Hij gokte natuurlijk op nog een tapsprong, maar hij eindigt hier als 5e op het NK. Hij heeft zijn uiterste best gedaan. En dan, Wietsenauta, Bent de Vlas. Clubgenoten, allebei van de afdeling Els. Wietse in het prachtige pompenbreddersjurk. Ferrari. Kan Wietsenauta nog eens een keer wat zien laten bij de jongensfinale? Nee hè? Correct net. En dat betekent dat daar ook de eerste beslissing vallen is. Want het wordt uiteindelijk brons voor Wietsenauta op het NK bij de jongens. En ik weet niet waar dit applaus voor was, maar... Bente Vlas had de stok krek de 4. Helpt de derde punt net. En ik Bente Vlas moet genoegen nemen met het brons. Wie werd bij de jongens, dat die Wietsenauta, hè? Nou correct. Ja, nat. Treden.
Dus je gaat de lucht in. Ja, leuk Hans. Ja, We gaan verder met wederom een aantal verliezingen op de schaven. Femke Rispers, Jari Wienstra, de Fries kampioen. En Hannes. Ja, en dan staan er weer 3 Friese kandidaten op het podium. Bij de Famkes, Femke Rispers, die verrassende Femke Rispers uit Niehover, die het voorlopig gewoon op het tweede plak staat. En op de middelste batte, Friese kampioen bij de jongens, Jari Wienstra. Die het echt een dik PR nodig had om Reinier Overbeek te passeren. Ja, bij de senioren, daar is jongen Hannes Carrion. De man die het toch een 20 meter 20 achter zijn namen staan had. En daarmee voorlopig nog altijd vierde is. Ja, dat eerste plak dat had er uit de holle zet. Dan had er heel vier. Maar waar weet zit er nog meer in? Laatste finale sprong van Hannes Carrion. Nee, hij weigert het correct te volgen. Ja, hij moest ik weigeren. Maar Hannes Carrion wordt vierde in Jaarsveld. Je merkt de spanning op het letterterrein, in ieder geval. Maar je ziet het ook aan de vertrokken gezichtjes op het beeld. Het is nu of nooit. Ja, en de spanning groeit vanzelfs. Ik bij Femke Rispers, want oh, wat hier zijn eerst krijgt een prachtige sprong, maar jammer genoeg een misgreep. Ja, dit helpt ze net. Maar toch heel knap, hè? Want zij pakt hier gewoon zilver bij de Famkes op het kampioenschap van Nederland in Jaarsveld. En Jari Wienstra, die helpt het derde punt net. En dat betekent dat er 2 Nederlandse kampioenen bekend binnen. Bij de Famkes wordt dat Demi Groothedde, maar die prachtige 15,62 meter. En Reinier Overbeek, bij de jongens, die weet ik al dat er kampioen is. 9 meter zandje voorlopig. En dat is een prolongatie van zijn Nederlandse titel. Maar Jaarsveld heeft weer een kampioene. En hopelijk weet Demi Groothedde er ook nog een hele mooie sprong van te maken. Bevrijd van de stress, van de druk. Zijn er soms dingen mogelijk die onder druk niet tot stand kunnen brengen. Hier op de Friese kampioenschap. Wie er net de eerste rijden. Heel verrassend meestal in de finale. En dan wat het denken van Wouter van Midden. Wouter van Midden ken ek een crossstroom. Hier een fantastisch nieuw persoonlijk record van 20,39 meter. Hij piekt op het NK en dat levert hem een bronzen medaille op. Brons bij het Nederlands kampioenschap. Het is een absoluut hoogtepunt in zijn polstokcarrière. Ja, en dan de 2 kampioenen, want zo mogen we ze nu noemen. Reinier Overbeek. Ja, zou niet te beroerd zijn om nog een keer voor die 90 meter 17 te gaan. Hij heeft de polstok met een indrukwekkend verlengstukje. Het is een polstok op zich, zou je bijna zeggen. En nou ja, als hij die uitklimt. Nou, Wilste Wien hier behoorlijk onhellend hier langs de lek. We hebben gelukkig in de regen, het is echt net koud, maar hij zorgt er wel voor dat de vlaggen even gestrekt onder de meesten hingen. Maakt ze weer eens op voor de laatste sprong van Reinier Overbeek. Die het nu al weet dat hij Nederlands juniorenkampioen is. Jongetje met die zandje, dat wiegen nog in elk geval al voor de titel, maar komt er nog meer op het boord? Reinier Overbeek. Oeh, zit weer heel erg in de stok. En kan er hem nou recht horen? Nee, dat lukt net. Hij gaat helemaal briek. Maar wat een topper is deze Reinier Overbeek. Hij wordt voor de tweede keer op Riegen Nederlands kampioen bij de jongens. Deze keer met een afstand van 9 meter zandje. Senioren natuurlijk een Hollands kampioen, want er is nog iemand die er van zwaar gekend dat Jan van der Groot geen Nederlands kampioen wordt. Want Erwin Timmerarends stond in het vierde, Hannes Carrion die hier het front. Ja, en Demi Groothedde, die weet ook al dat ze Nederlands kampioen is.
En dat is voor deze omkreten helemaal mooi, want zij leeft voor Jaarsveld in Jaarsveld. En pakt dus de titel bij de Famkes. En dan maakt het deze weersprong helemaal niks meer van aan. Want Demi Groothede wint met 15,62 meter. En dan is dit echt direct de laatste kans voor Nart Bransma. Om nog een onval te doen op dat onwaarschijnlijke NK-record van Jacco de Groot. Zilver had er wis, Nart Bransma. Kan hij nog één keer jocht gaan? Kan hij nog één keer jocht gaan? Oh, nee, dat slag het net. Springt een knap toernooi naar Bransma. 2085, 1951, 2050. Maar het wiertemin voor goud. Nart Bransma pakt het zilver op het NK. Nee, dat komt nog. Die winnen dit wel. Dat wordt dan Jan Tierenhout. Frederik Kramer zit in de finale. En dan kunnen we concluderen dat onder nota alle Nederlandse titels nog naar de Hollanders staan. En gelukkig komt er nog één categorie waar dat wist net zo is, namelijk de junioren. Want daarin zitten 3 Friesen in de finale. En de andere categorie waar nog wat verhoren kan is de categorie vrouwen. Waar Demphy van Rooyen kleest het, maar waar Marit van der Wal ook nog meedocht, staat voorlopig op het tweede plak. Maar die zou misschien nog de titel daar pakken kennen. Bij de junioren Freek Kramer. Kan die nog een keer vlammen? Kan die nog een keer vlammen? Die keert helemaal recht. In het tapje. Oeh, hij komt op een hechte van het baltje. Oei, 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 oei. Hij maakt het spannend, hè? Is het genoeg of is het krek net genoeg? We zullen het niet even aanmaken, maar hij die een fantastische poging hier om die koppositie te veroveren. Demphy van Rooyen. Kan die nog wat doen in die strijd? Nee, hè? Die is in elk geval haar Nederlandse titel nou kwijt. En dan betekent dat voor Demphy van Rooyen maximaal brons op het NK 2017. Wilster juicht wordt in het publiek en dat zo betekent dat Freek Kramer 19,85 meter. 19,85 meter, dat is een dik nieuw persoonlijk record. Op het NK. Jongen, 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 wat flikt dat mannetje toch het weer op het juiste moment. Het werd tijd ook dat die mannen wat gingen springen, want tot nog toe hadden hij hier Overbeekse de loef afgesloten. Wils Jacco de Groot kleest dit voor zijn laatste sprong. De Nederlandse kampioen. Dat weet er al. Kan hij nog één keer vlammen? Kan hij nog één keer vlammen? Nou, het ziet er weer heel behoorlijk uit. Maar Jacco de Groot wint zijn tweede Nederlandse titel in de historie. Er zitten wat gotten tussen in die list, want hij leefde vanzelfs in het tijdperk Bart Helmholt, die hem verschillende keren toch te vlug alweer. Maar hier pakt hij mij een NK-record van 21,57, zijn tweede nationale titel. Maar dat Bobby Zwaagman bij de junioren kan die echt nog eens een keer een gooi, want zo. Die maakt er echt een knappe wedstrijd van, maar komt die toch te kwart. En dat betekent dat Bobby Zwaagman voorlopig op brons staat. En meer wordt het echt net, want er komt nog maar één deelnemer achter hem aan en dat is Jan Tierenhout. En die zal echt wel even toch, wat gebeurt me hier? Ik spring 19,6 meter en ik weet ook wel maar 80 centimeter aanleept door Freek Kramer. Jan Tierenhout had echt een dik PR nou nodig om dit titel mee te nemen. En die zucht formidabel sprong van Frederik Kramer bij de junioren. Die kwam in de finale.
laatste sprong, 1984. Ja, dan mag je die Jantine Nauta van de Riels voorbij, die een jantje size is, zeg maar 80 centimeter verder. En hij staat op kampioenskoers. Bobby Zwaagman, die houdt het nog net. Als je in 18 hij hier 88 sprongen. Dus ja, dat wordt een bronzen plakje. Nou is dan iemand die Jantine Nauta, die als leader in de finale begon. Maar jantje 0 size is, dus alles die iemand was die laatste sprong. Laatste kans voor Marit van der Wal. Kent zij de Nederlandse titel nog binnenhalen? Nee, dat lukt net. Goh, en dat is toch echt een verrassing, hè? Want dan gaat die titel dus heel verrassend naar Fabienne Overbeek. En had de familie Overbeek een topdag. Want nee, de titel van haar broer pakt zij ook de titel nou bij de vrouwen. En dan is het feest vanzelfs compleet. Fabienne Overbeek wint de Nederlandse titel bij de vrouwen met 16 meter en 5 centimeter. Ja, die ben je ook namelijk de Nederlandse titel. Dat is het laatste sprong van die 1984. Jantine Nauta, de broer van Pascal Nauta, die op dit kampioenschap nog een bak Allerlaatste sprong bij de junioren. Jantine Nauta. Kan hij nog een goeie doen aan de titel? Jantine Nauta. Nee, dat kan er net. De pols staat te vier. En dat betekent dat de Nederlandse titel gaat naar Freer Kramer. Met dat fantastische nieuwe persoonlijke record. Hij pakt het goud voor Bobby Zwaagman, maar ook voor Jantine Nauta die het zilver verdient. En dan hebben we nog 1 sprong te gaan. En dan hebben we op dit NK nog 1 sprong, maar die sprong is van Fabienne Overbeek, die het al weet dat ze de titel in de boezem had. 16 meter 5. Bij een glansje in de heid achter haar, Ronald Overbeek. In het verleden een verdienstelijk leper, maar net zo goed als zijn beide benen, want die springen je werkelijk de sterren van de hemel. Reinier Overbeek bij de jongens en Fabienne Overbeek bij de dames. Maar zoals gezegd, nog 1 sprong te gaan van Fabienne Overbeek. Die niet heel veel wedstrijden won dit seizoen. Maar wel tegen zij een hele belangrijke wedstrijd. De wereldtrofee Linschoten en de Vliester Motaal. Ook geen kleine prijzen. Maar dit is andere koek. Maar het vorig jaar de meisjes die klopten. Fabienne Overbeek, eerste hier bij de dames, pakt voortdurend de Nederlandse titel en zet geweldige kroon natuurlijk op een prachtig seizoen. Zij pakt goud bij de dames in haar debuut hier. Ja, en dan kunnen we toch concluderen dat 4 wij de meeste titels in Holland blijven. Jacco de Groot, 21,50 bij de senioren. Reinier Overbeek bij de jongens. Demi Groothedde bij de famkes. Fabienne Overbeek bij de dames. En dan is het van Friesland een geluk dat er ook junioren meedoen. Want die pakken het brons, het zilver en het goud. En het goud weer van Freer Kramer. Maar een fantastisch nieuw persoonlijk record van 19 meter en 84 centimeter. Interviewtjes maken. Ja. Helemaal aan. Welk bericht voor mooi, dit bericht voor mooi. Corné. Beste wedstrijd hebben. Ja, absoluut. Aardig gek, ja. Meteen aan het prijs bereiken. Jee. Maar in het interview we gaan laten vragen maken. Ik weet niet hoe dat moet. Ja, omdat het deze, ze zenden op toch? Ja, ik weet het niet. Ik
ben je aan het werk. Jij moet wel even wat Ja. meenemen voor mij. Een beetje proberen. Even met een topjasje weer. Bel mij als je wil. Ik Maar kan ga je gewoon nu al weg of meenemen. niet? Je blijft er nog wel heel even, of niet? Bier halen voor mij. Ja, we kunnen gewoon de interview doen, dus je neemt op. Bel maar, zeg maar,